Goedemiddag en van harte welkom bij weer een nieuwe wedstrijd om het SKS-kampioenschap. De Fietjes koetsjes binnen op een langwaarde wiel voor haar vijfde wedstrijd. Azen om 12 uur klinkt het 10 minuten schot en dan geven we om 10 uur 2 echt los. En het plan wie om een heel bijzondere baan te zien, maar wel 3 cruiserekken erin. Maar dat liep het nou toch oost te worden als we naar de tonnen sjuggen. Daar hebben we dadelijk even over. Eerst wil ik mijn compaan voorstellen, Ilke Dijkstra, tweevoudig IFKS-kampioen en altijd op het wetter te vinden. Wij zullen voor een beetje de beelden van commentaar verzien. Dan zien we nu onze klokjes en dan is het nou exact 1 minuut voor 2. Dus we krijgen aanstaan dat 10 minuten schot. Ja, Ilke, even heel kwart voordat dat schot komt. Vorig jaar hadden we hier een prachtige wedstrijd met een heel soort wisselingen. Zullen we er maar even goed tomje dat we dat jood weer, hè? Alle ingrediënten binnen de weer, want we hebben een mooie wien. Hij skift het ik wat. Hij is mooi met de baan, hè? Ja, hè? Want dan hoor ik de start in de gaten ondertussen. Maar er loopt op een delbaan in, een mooie gate. En die kan correct erin worden, want ze werden dus van de moment van doel we starten daar ergens tussen de 1 en 2 en 3 in, daarin op het wetter. Draaien ze eerst om boei 1 heen, 2 hiet dan de spreader, de voortbringer. En dan mooien ze terug het hek. Komt-ie. Doel. Het schot. Ja. De 2 baltjes hing je erin. Ja, sorry dat ik die onderbrut, Ilke, dus... maar we willen dat Scott graag even mooi nemen, want dan kunnen ik mooi timen. Dan weten we exact wanneer dat startschot klinkt. Dus dat we hier achterop bij het JRV Sjuggen dat de adviseur Roelof Bouwmeester Joet net mooi is. Die heeft familieomstandigheden en dus is de adviseur van vorig jaar is erbij. Dat is Jaap Jongsma. Vorig jaar onderdeel van de kampioensploeg. Dit jaar is hij van het Schiphout en het Roelof Bouwmeester dat plakje om. Maar Jaap is nog altijd tegenblutsen, want zijn zoon Jens zit op het voordek. Dus die heeft zijn het even invlijn. Een sterke reservebank, zullen we maar zeggen. Absoluut, absoluut. En een team is zo sterk als de reservebank, zeggen ze zich wel eens. Dus wat dat onbelangrijk. Maar we hier net over de baan, Ilke. Want van de morgen, nou ja, we hebben alle keer met grote eigen naar dat squalboord stien te staren. Want Harry Amsterdam, de wedstrijdleider hier op Langwaard, die hier er een prachtige baan in lijn. Maar ja, we dachten, de kop die maakt er goed bij. Maar hij zei toen ik al van ja, als de wien een beetje krimpt. Dus als de wien van noordwest een beetje westelijker wordt, dan wordt het een gate. En dat is het geval. Dus het is een gate, een op- en delbaan. Maar de start, je zag het midden in het scherm. En dan om tonnen nummer 1 in het bakboord. Dan de spreader om het veel te beetje uit elkaar te hellen. En dan kiezen voor de stuurboordstonnen of de bakboordstonnen onderin. De tonnen met de treien erop. Ja, en dan is me kijk, wat is de betere slag? We hebben het juist gezien, hè? Toen lag dezelfde baan erin. En de snitskeers toen voor de treien, zeg maar, die een beetje hogerop lag. En die pakte gelijk al een heel soort skippen. Dus ja, dat is heel nieuwsgierig. Harry Amsterdam is natuurlijk een hele goede wedstrijdleider. Ik heb ook gezien dat hij de ton net helemaal recht op de wien deadline had onderin. En dan denk je van ja, dat mag toch recht op de wien, want dan gaan ze alle hier. Maar hij had met die tonlezing al rekken met een skiftende wien en een wat een voordeligere wien bij de hege wal, zeg maar. Dus ja, en daar kunnen ze in de wedstrijd, dat gaan ze juist direct dienen, de boeien nog wat verslepen om iedere keer, want ze sjuggen pas vaak de omstandigheden als de scootjes daar voorbij binnen. Ja. Dus dat de camera Joet bij de lemmer onboord is, heel duidelijk te herkennen. Hè, de regisseurs, maar de grote L achterop. De lemmer, dus daar hebben we de beelden Joet van. En werd we het nog helemaal net oerhoorn, ja een beetje wel, maar het waar natuurlijk. Hè. Wij krijgen altijd Jan Jonkman even te jaren oer het waar. De winversissing van een midden. Ja, hoe zou dat gaan? We hebben weer een mat westelijke wien. Dus zijn er uit en trouwens even bij. En we hebben weer een mooie wien te zien. Een krijgt 3 tot 4 en dan zitten ze uitzittertjes in 5. En die kan vanmiddag nog eens even wat oprennen. En dan hebben we weer een prachtige zielerij. Nou ja, sageer vetjes, maar deze wien hoeven we de boot net aan te houden.
Dat zie ik zeker net wel. Het is een mooie wien. Het is net zo'n hudde wien als juster, maar dat kan heel mooi zield worden. En ja, we krijgen dadelijk het 4 minuten schot, maar dan positioneerden ze haar zelfs al heel dal achter die startlijnen. Maar we zeggen ze krijgt ik, want ze zijn altijd wel een uur van tevoren op het wetter, hè, al die scootjes. Zeggen we al een aantal scootjes die dan even die start oefenen. Hè. Dan is juist al even, wat is de beste startpositie? Ja, de start, de lijn, daar varen ze dan heek zo heen, precies door de lijn. En dan let ze krijgt ze vieren tot dat tuig wat begint te klapperen. Dorst het door de orenkant en hij bleef strak staan, ja, dan wist welke kant het voordeligst is. He, dan was dus bij die waar hij het eerst klappert, daar is hij voordelig, want daar valt hij wat rommer in. Ja. Maar ik ben vooral heel nieuwsgierig naar de eerste bopste tonronding, want die leidt heel dicht op de wal. En we weten, juist ik was jongen, de worst om bakboord was er aankomen, want dan had het voorrang. En dat is maar een liedje handje die wal. Dus Ja. er zullen gewoon scootjes gedwongen worden om uw stuurboord op die ton te komen. Dus dat vind ik nog het lijkt me een hele spannende situatie te worden. Nou, we zijn benijd. Ja, die tonnen die leidt dicht bij de wal. Nou ja, wij lezen hier ik al een keer. Daar lezen we een heel soort boordjes op het wetter. Die lezen we keurig achter de reerde tonsjes. Dat mat. Maar we krijgen het 4 minuten schot. Hebben dat ik mooi nemen kan. Het 4 minuten schot, nog 4 minuten voordat we hier echt losgaan. En dan hoop je maar dat we in één keer los binnen, dat er geen valse starten binnen, maar dat we in één keer mooi los kennen. Ja, ik schrik al even hoe die wedstrijd van vorig hier. Dat weer echt een fantastische wedstrijd. Ik denk een van de allermooiste wedstrijden die ik eerst jongen heb. Want er zit zo'n soort in en er weer zo'n soort wisselingen voorin. Dat maken dat het absoluut net de seizoen weer water winnen zou. Uiteindelijk was dat het Heerenveen, vorig jaar dus. Maar de Lemmer als tweede en de Jouwer als derde. Maar nou ja, in die wedstrijd was 6 verschillende kopperinners west. Hier zeggen we de grauwsters die van Ajuwet de oranje wimpel voor aan de opstekker dragen. Maar ja, ze dragen hem. Ja. En dat betekent dat zij de nieuwe klassementsleider binnen oernaam van Jenne Woord. Lieke volle punten. En dat ging juist ik. Ja. Alleen nog de laatste wedstrijd, die ze zielt haar, die is dan altijd wat hoger in rangwaarder. En dat betekent dat zij nou noem maar in het klassement staan. Ja, nummer 1 in het klassement Grauw 2 is Jenne Wout. En 3 is Akrum. Ja, heel mooi. En Akrum doet het ontnota heel best. Juist Ja, een valse start. juist een valse start, dat is natuurlijk net best. Maar daarna heel mooi naar voren zielt. De Grauwsters hier met Douwe Visser en Tammo Oosterhof op het achterdek. Tammo die het altijd stiet en altijd om hem heen sjocht van waar lezen de vlaagjes. Wat voor koers moeten we varen, waar kies ik voor? Nou ja, dat doet er als een kampioenzoek, zei ze, want hij zit er al heel lang bij. En is ik al heel vaak kampioen van dat scootsie van Grauw. Nou, dit binnen langwaarde wiel. In het midden van het scherm zeggen we eventjes de startkotter. Daar luidt dus de start. Ja, Zie je dit nog een is, keer een beetje links van het midden, maar daar luidt de startkotter. En daar is de startline. duidelijke omstandigheden is juster. Absoluut, ja. Liep het dan wel in voor minder, maar je kan volle meer. Juster wie het ik wat overlevend in die start. Hè. We zeggen ik liep een valse start. En nou kerst volle technischer meer inhouden. Wat Remy, wat Gazian. IJs, mooi. Het oren is spectaculair, is mooi. Jetter ik bij, wove ik Jen. Maar zieltechnisch is dit een hele mooie wien. Nou, en we zien krek bij het inzien dat een aantal scootjes, waaronder het Heerenveen en Grauw, een startje oefenden bij de pin. Dat is dus aan de orenkant van de startline als het startskip luidt.
En dan pak je dadelijk de bakboordslag. Dat is dan ik duidelijk. Benijd dat ze dat nou aan zijn ik doen. Dit is die pin die we nou sjoggen. Mooi het contraskipje erbij. Zit op oorrolminuut van de start. We schussen Bob en die schuiven ze al indraaien op bakboord. Wils Jerre, Akrum. Die wil misschien hier onderin starten. Die komt af maar een heel groepje nog op het stuurboord zitten. En dat... Dan maar schuiven ik hier die nog heel vier voortkomen. Want ja, dat is Akrum. Die had nog maar een minuut om... Ja, het is nou nog 1 minuut. Druwen ze naar die startlijnen toe. De hele mannen lijkt er gevaarlijk, lijkt het mij. Ja, dan word ik dicht op een lijn. Ja, dan word ik, ja. Dit zoeken wel eens een keer, maar ja, het is... Nou, ja Akrum hier kiest ervoor helemaal van erin. de orenkant, van de pin. Nou, dan zullen we het nog een beetje beter. Dat ben ik nog een En aantal scootjes die daar gewoon helemaal de boord missen. Die nou nog onder het veld zitten. Akrum had van geen last. Die had in ieder geval vrij zielen. Geen scootje onder hem. De oren weer alweer opdraaid. Maar ik wacht je op 2 reden schotten. In ieder geval lang waren al op zijn thuiswetter. Ja, dat kun je wel vergeten. Maar die droegen heel duidelijk. Ja. We tellen er 10 minuten extra bij op. Maar mooi nog een... We hebben het al geteld. Al geheel jaren we al roppen op de achtergrond en de redenbal daarin. Wij koerden ik al zien van de wie in ieder geval lang waren er al helemaal doorheen. Maar wanneer is het een algehele valse start? Als de commissie net misschien kent welk scootje te betiet is. Dus ja, dan zitten de saffelen, stieltekens, wop op elkaar. Zolang als het nog constateren kunnen ze nog de noemers en de bordjes omheen houden. Maar in dit geval, nou, ik leeuw haast alle 4 keer nou. Het skilde net vol, nee. En dan ben er ook een aantal skippen die kniepen in je hand. Want die zitten totaal verkeerd onder de lijn. Die winnen er nog lang net bij. Ja, dan ben je blij dat... en dat is ik het teken vaak dat er worden 4 voor het binnen. Dat er op starten worden moet. Ja, en toen zei dus nog, Ilke, dat Pieter Meter, maar Akrum, er eigenlijk heel mooi voorlai. Dat wie Juster, ik zei, hè? Juster, toen hij de eerste start, die weer Juster fantastisch. Ja. Dat hij zei het zelf, ik heb nog nooit zo goed starten. Het was mijn allerbeste start ooit. Maar ja, die waren er Juster, ik uitsketten, kreeg als Joert. Algehele valse start. En toen bij de tweede start, ja, toen wie de te betiet en nu moest er opnieuw starten en achterom sluiten. Ja, dat wie heel spietig. Maar ze zeilden wel van 14 naar Zaan en dat deden ze Tizi als ik al van 14 naar 8. Dus ze zielen heel hut. En we praten voor een moment even met Pieter Meter. Ah ja, we zijn gewoon hartstikke hard aan het strijden, jongen. Een geweldig team en we knallen er bovenop. Ja, met de start ging het even wat ik reed. De eerste start was zo mooi. Ik zei, mij zien je niet weer. Ja, die wordt eruit geknald. Dus ik jette zelfs dat het zijn had dat wie mijn beste staat ooit. Ja, want alles leidde daar mooi te leeg op een lijn, voor mijn gevoel. We kwamen eraan, een seconde te laat en mooi bij de boventoon vrij, volle kracht. Ik zei, jongen, dit is een plaatje, jongens. En dan krijg je de bal. Ach, jongen, ik heb alle bij elkaar vloekt. Ik zei, en dat is ook een stukje emotie. En letter is weer clear. Maar klaar, dat wie zonde. Ja, en dan krijg je het tweede staat. En wie kreeg even, hij viel wat naar beneden. Loeken kreeg even wat het spul aan. Ja, dan keer de gang. Oh, jongen, we winnen de partiet. Oh, het is maar een seconde, misschien 2 seconden. En dan krijgt het bordje in omheen. Oh, jongen, hij weer even vloekt. Maar we heel snel hebben gereageerd. Waarom? Ja, en dan zit het achterin. Ja, en dan moesten we eerst weer aansluiten. Ja, klaar, skippen gewoon naar de brandweer. Hartstikke fanatiek, maar we zijn 2 ronden bezig om de juiste gate te kunnen vinden. Want er was alleen maar Stuart, want de mensen die vooraan zitten, die pakken de juiste gate. En als de aanvallen wist, maar het dan. Dus ja, dat was dus de tegenovergestelde van de anderen. Ja, en dat pakte de eerste ronde helemaal net goed uit. En toen kwam ik een beetje in de aansluiting. Ik zei, nou kunnen we zelf bepalen. Ja, dat was gewoon 2-3 rondes kwam. Top. Elke ronde pakten we 1 of 2 scootjes. Dus ik zei, en ze werden steeds fanatieker dan. Hè? Dan ging we naar voren daar. Dus helemaal kapot zield, helemaal leeg. Van buiten en van binnen, ik weet. Maar ik zei, heel voldaan. Ja, zonder plakje. De laatste begon.
Er is net. Ik denk dat we het Hutzield hebben juist. Ja, en die tijd ervoor natuurlijk bij Jenne wordt ik al van Fietje naar Zoon. Daar had het goed onder praat. Ja, nou, dan moet ik nog bij Zoon beginnen. Dan wil ik dan de eerste worden. Dus dat wil je goed maar doen. Zoon de starten en dan eerste worden. Ik denk dat er het allerliefst als eerste start. Maar als je nooit vals starten, dan word je ook nooit kampioen. Want Is dat zo? Want het budget dat je gewoon... Het is, sommigen kunnen denken van dommigheid. Nee, de budget dat je scherp binnen. Ja. En soms is de meter ervoor, soms een meter erover. Maar je bent scherp. Ja. Nou, in elk geval winnen ze vanmiddag er een aantal heel scherp. Want het weer algehele valse start. En die procedure die is dus op naar uiteindzet. Er hing het een rode bal in. We krijgen eerst een loodsignaal. Dat is een toeter. Dan gaat die rode bal die gaat eruit. En dan wordt het een minuutje. En dan krijgen we weer een 4 minuten schot. Dus dat is de procedure dadelijk. Oh, het is net een toeter. is een Wist schot, elke niet op. ja. Er staat in de reglementen dat het een schot is. Wat we jaren als de rode bal eruit gaat. Meer dan toch echt dat juist een toeter weer. Maar goed, dat... Oh nee, die toeter Het is voor de individueel. Japanner. Ja. Ja, je had het ook al. Oh, je moet het ook alleen maar in Holle. Hè. En je zit dan ook nog maar orenregels die bij de IFKS hielden. Ja, Daar daar ben moet weer ik- orensignalen. Ja. En wedstrijdregels. En, Ja. ja, dat is wel eens even dreig. Maar Maar- wij maken eens een foutje nooit. We bezieken het zo goed mogelijk te doen. We krijgen in elk geval straks de rode bal die eruit gaat op 6 minuten voor de start. Dan kunnen we uw klokje ik weer opnieuw zetten, Ilke. Ja. En dan beginnen we weer opnieuw. Ja, en de vraag is zelfs hoe komt het, Joert? Ik verwacht ze net hele spectaculaire gekke dingen, maar je weet het natuurlijk nooit. Er gebeurt hier wel eens wat bij Langwaar. Ik ga heel veel waarom in de tijd. Jontje zo'n zondag. Ja, wie is er al toen? Oh, ik had een keertje. Nou, dank u wel, dat is mijn jongenskast. Jontje zo'n zondag weet je een dikke grote puinhoop. Toen ben er alle gescootjes disqualificeren. En waaronder ik de koprenners. En er waren nog wekenlang praten in de cafés in Friesland. Ja. Ja, vroeger vochten ze dat gewoon een uit. Hè? Dat is het. Ze Ja. worden met al je van die nette keurige skippers worden. Ja, en ik weet ook nog heel goed in 2013 dat we mijn eerste hier als radioverslagjouwer op het boordje. In 2013 stier er haast geen wien, maar toen waren er wel Silt en toen won Huzem. Ja, dat weet ik. Dat wist ik nog. Wil dat Huzem eigenlijk altijd als veertje eindigen. En doet er haast geen wien wie. Er stier maar een zuchtje. Toen won Huzem hier op Langwaar. En oh, wat weer Lodewijk Meter. Die weer net die Lodewijk die nou skipper is bij de hele mannen. Maar zijn neef, Lodewijk Hitserszoon, die weer toe skipper. En oh, ze hebben afschrikkelijk feest viert doen. Het wie gewoon een gigantische winstskifting. Ja. En normaal zoals een wedstrijd nooit Jilde maaien, maar Kleer. We gunnen het de Huzemers van het. We gunnen het ze alle keer. Maar We beginnen weer voorbereiden. Ja, daar weer er 6 minuten. nou nog 6 minuten. We hopen dat de schutter genoeg patronen bij hem had. Heb ik alles gehad. Ja. Dat weer een orenwedstrijd. Ik weet net meer wanneer, maar toen weer de kogels op. Zo vaak winnen ze op Nijstad. Ja, we zien dat juist de Saskia Westerhof wedstrijd liet op de hennen. Dadelijk de Japaner omheen gluts. Die vlaggen. En dan ben ze altijd wat voorzichtiger. Dat doet Harry Amsterdam nou net. Ik zag net een extra vlag in het wand heen. Dus hij beziekert het nog een keer op een normale manier. Ken nog, hè? Dat komt met hij bij de 4 minuten gaat hij gelijktijdig Zo kennen. met de gele vlaggen, met de gledebal en Nou. eventueel de I-vlaggen, zoals hij dan officieel heet. Die zou dan nou bij dit schot komen matten. Gele bal. Ja, nou, dan Maar we hebben net een vlaggen erbij. geen I-vlaggen. Nee. Dat betekent dat ze
dippen mooien ziet het dan. Als het de betiet binnen, trot startlijnen in een zakje mooien. Weer waarom aan de orenkant van de startlijnen en weer opnieuw. En in het geval van die orenvlagen, maar ze boeten de beide starttonnen om. Waarom naar achter de lijnen. Ja. Ja. Nou, dan kunnen ze haar nou weer klaarmaken voor die start. Weer positie kiezen. En dan hopelijk deze keer net alle keer van tevoren de roer in. Ja, je krijgt het maar dit waar wel wat. Omdat, als hoe harder het waait, hoe meer marges als neemt. En ja, hier, treien, winkerig treien. Ja. En je werkt optreuren, hè. Dus er zit nog geen consequenties aan het. Hè. De uiterste start die is hier bij de SKS is die net, maar bij orenwedstrijden wel eens de zwarte bal. Als stand betiet bent, dan kun je de wedstrijd verlitten. Nou, die helpt je. Die helpt echt. Die helpt echt. Ik geloof dat ik die nog maar één keer mooi maken heb dat die erin lutsen waar. Nou ja, ze zitten bij IFK een heel soort een tijdschema. De matten terug met de oren. Ja, omdat die orenklassen en hier hebben we natuurlijk nog de hele midi. En dat is mooi. De startlijn. Zullen we mooi doorheen. We hebben hier de repareerde kop. Niks meer van te zien van het scootje van Jenna Wout. Ik ben altijd een heel soort meesken. Annex mooi het scootje met allerhandige mensen. En die pakken dat even aan al. Dat wordt een klusje van 5 minuten. Alle gelassers. Even, het gaat er netjes uitsnijdt en er is een heel nice stuk in loske. Daar gaan ze. Weer hier de klassementslieder Grauw. Die nou uit beeld vaart. Ja, wij geven je op letten natuurlijk op alle 4 scootjes. Maar Ljouwert, die zal wat goed maatje willen. Die zullen hier in beeld. Dit is wel meer zien waar. Juster, Koestertjen, hier hij moeite van de 4 scootjes het meest moeite om het skip gewoon oranje te houden. En bij hem de vlagen kwam, dan zette dat net om in gong, maar remmen dat zuiver wat aan. Dit waar met hem meer lezen. Hij is eigenlijk een beetje op zijn thuiswetter. Ja, want hij went het hier in Langwaard. En ben meer skippers zijn dit je wen je. Jappie Meter van Jappie Visser van Snits, die went het hier in Langwaard. We hebben nog 2 minuten. En hier onderin hebben we de Jereveen zeker. De Jouwert. Nee, met even zien. Nou zien we wat we nou net. Helemaal. Het is de hele mannen. Die zit bij de pin. Maar die zou die nog van een stuurboot slag kiezen? Nee, of draait er ze nog? Nee, die draait nog. Ja, nu hebben we het mooi zien weer. Links het startskip, hier in het midden van het beeld de rode starttonnen. En daartussenin loeken we een line en dat is de startline. Jerk op achtergrond Roppen, 1 minuut voor de start. Het is nog 1 minuut voor de start. En nu zie ik dat de hele mannen draait. Ja, ze zijn er nou een aardig handje 4 draaien. Ja. Dit is... Dit is netjes, maar ja, nou is de keus dus om aan zijn gong te pakken. Ja, dan was je hier helemaal boven bij het startskip. En dan moet gong over die line te gaan. En dit is nog een hele Dit minuut. nog een hele minuut. En Jenne Wout kan geen gongmaatje. Want Nee. er zitten scootjes onder hem. Grauw zit er Grauw weer zit onder. er nog En weer die onder. zit heel mooi, want die Jenne Wout met aanhouden voor die tonnen. En dan valt er het gotje voor Grauw. Kan Grauw accelereren. Die oren hier onder iemand ik al aanhouden. Dat betekent dat het minder strak op die line komt. Maar Grauw die moet nog op gong komen. En er zit nog helemaal geen gong in. En dit gaat goed. Dit versis ik. Er is net 1 uur in.
Dit moet een goede start wezen. Het is een goede start, maar ik vind net echt dat ze er alle je mooi scherp op zetten. Jennewoord pakt hem nog goed op. Grauw looit helemaal verdeer. De- Jereveen den er terug in. En de Langwar gaat hier heel mooi over de lijn heen. Nou, Ja, achterin lijkt nog iemand die... Drachten helemaal onderin. Lemmer gelijk ik al heeg. Maar Jennewoord had weer een prachtige start. Juster ik. Toen, in de eerste cruiserak namen ze de verkeerde tonnen. Ja, ze namen wel een goede tonnen, maar die pakten wat beroerd uit die slag. En wat gaat er Joert even wat minder. Die is gewoon let. Jennewoord. Jennewoord. Mooi voort. Hoe komt Grauw daar onder die turenwaai? Jereveen, die besluit gelijk om over stuurboord voor te draaien. Ja, die had ja, last van Langwaar. Die kiest de vrije slag. De winnaar van Vlieten hier op dit wetter. Tweede Juster. En natuurlijk De kampioen. de kampioen. Akrum zit er ook mooi bij. Mooi Jennewoord. Hier Akrum, ik weer een mooie start. En nou zullen we daar al een groepje boppen in. Een onviering van Jereveen die Alle die keer. stuurboordslag in jit. En de hele mannen helemaal onderin. Wat het Grauw. Grauw met Erik Waai, die zit ik nog net zo maak het over. ik een stuurboordslag, volgens mij. Nou, En nou kiest haast iedereen ervoor. Nou, de onderste zetten nog terug. En dit wordt straks het gevaar. Hè. Daar stoel op stuurboord op die bobste ton aankomt. Maar ja, zoals de hele mannen en Drachten, ja, die kenden gewoon het voort. Want Lemmer zit er nog boppen. En hoe is het met je saffelmeters voor het Jan? Maar Langwaar ik een mooie start. Laten we het eens even nemen. Het onderaan in het klassement. Heel spietig, maar lijkt het Joert er scherp bij te zitten op zijn thuiswetter. Andries Brouwer. ik had juist Rick zijn, maar van de 4 wedstrijden die we ontnoten zield hebben, hebben we 3 keer het koetsje won dat op het thuiswedstrijd zielde. Nou, Dus hier staat niet correct door de Huizemers en mooie winst. Dat zou ik spectaculair wezen Ja. dat Andries Brouwer hier bij de grote grien, zoals het skip neemt, wordt de bijnamen een wedstrijd wint op zijn thuiswetter. En daar hebben zullen ze- we achterin zullen we de tonnen die ze als eerste ronde matten. Het is nog een heel lang. Hoe vier komen ze daar bij die wal? En wat ze dan nog twakker trollen wien, dat liep het er wel op. Die scootjes. En voor de scootjes die bij de pin onderin starten binnen, die zullen op een lange slag naar die tonnen. Dus dat scheelt twakken draaien. En we weten dat trollen wien gaan een heel soort gebied kost het. voor de meesten die het, ik op track and trace joggen hoe het ervoor loopt, er is geen contact met de hele mannen. Dus de hele mannen joggen we net waarom op de track and trace. Maar jawel. In En beeld wel. onder de lemsters lezen ze hier. De camera mooi aan boord is. We zorgen het verschil tussen de pijlers van Juster en Joet. Die gong haast met de nekken trot wetter. En deze houdt de voeten droog. Helemaal over de wal daar. Romte voor de wal roppen voor oorskoetjes. Maar ik zie geen oorskoetjes. Maar het is Jereveen. Die hier als eerste weer de bakboordslag in jit. Ja, en dit had lang waar waren ze dan. Ja, dit is langbaar. Nee, dit is... ja, wel. Ja, wel. Ik zie gaan slaan. Ja. Ja, Maar- het publiek, het Oerbak- publiek verzeld. Even zien hoe dit is. Ja. De oerbakboord. Mooi Langbaar grauw. oerbakboord. Ken Grauw de Voordel. Had die ruchten. Dat lukt. We jaren nog niks. We zien niks. Maar dat wie ik. Wikke de Wik. Wikke de week, zo Klaas Jans maar zeggen, ja. Maar het koer. En dan pakt Grauw gelijk alweer een plakje. En dat is vooral het eerste cruiserak zo belangrijk. Maar waar gaat bakboord voor Jouwendel? Die zit nog in die stuurbootslag. Die heeft er wel een mooie windvlaging. Je ziet ik het auto goed zien mooi erin met deze wind. En je ziet eens even hoeveel slagen hier uit de wal bij komen. Die houdt, die komt dan achter Grauwdel die daar weer door de wind zit. Daar bij die Roemverboord.
Grauw nieuwe bakboord. Bakboord. Ja, dit wordt spannend bij de bovenste tonnen. Het is het altijd al. Maar vooral omdat het eindje uit de wal waai naar die tonnen heel kwart is. En dit zijn al een heel soort slagjes hè, van uit de startwaai. En dat levert alleen maar een hele mooie wedstrijd op. Dan heb je steeds maar een natuurlijke barrière. Deze boordjes. En dat ben ze. Dit is de wal. En daar reer de boei. De reer de tonnen, maar ik zei ze, dit is die oude. Die hier nou ik draait. Nou hebben we een beter oorzucht. Er komt hier. Ja, waar is dat die hier zo mooi jongen komt? Is dat de Ja. lemmer? Of is dat. Het is de hele mannen. De hele mannen. De helemaal onderin bij starten. Komt hier als eerste op de bopperste tonnen Oost-Stuurboord. En hij had van geen scootje les door uw bakboord. En wat een god ik in één keer. En dat is een verschil. Zij ben maar één keer door de wind gegaan. Nou de tweede keer en dan kennen ze de tonnen. En dat had Grauw, Jerveen, die hebben al 2 keer extra draaien matten. En gelijk een heel groot god. Daarachter zien we de lemmer. Die komt er ook heel mooi aan. Die komt nou in beeld. Maar de hele man op in. Ja, prachtig. Heel verrassend. De lemmer nou als tweede om die tonnen ik heel goed in. Had ik van je in je les. Het voordeel is wel als het dan al zulke lengtes uit elkaar leidt, dat die chaos ik net zo snel op zit. En dat komt ik weer terug. Dat er een paar keer gewoon extra draait is terug een schip. Lemmer op 2. Albert Visser hier voorop. De oudskipper van de lemmer. Hype van Jasper Visser die nou skipper is. Al die orenman. Nou zullen we dat het lierke draait wordt, de zeiltrim wordt weer onpost. Want dat is een orenkoers. Vakkeloert komt erin. Lemmer als tweede. En Snits. En Drachten als derde. Drachten, een orendrachtsterskoetje. Nee, is de helemaal niet. Die komt zelfs ik uit Drachten. En Snits als Vierde. Dit zijn de Snitsers. Sjoerd Hofland rent even naar voren om te zien hoe het ervoor lijkt naar de tonsies. De De gate, dat ze dadelijk in gaan. De grootste winnaar van Juster. Poerbeste wedstrijd. En achter Snits komt dan Jenne Wout. Jenne Wout, de Jouwer, Jerveen. En Hier is eerst Jenne Wout. Jenne Wout, maar die maat rond die Jan. Oen Akkerum en En de de Jouwer. Die draaien er heel rom omheen. Mooi gaat trein. Maar de Jouwer als binnenste skip. En dan wordt dat een heel groot gat. En daar kan straks ik weer een paar oren in draaien als er net op tijd voor binnen. Want Grauw komt er al aan. Akkermeren. Maar die ben op tijd weer op gang. En Grauw zal ik net onder alle turen draaien willen. Die zullen we nou rug bovenop. Achter. Oh, maar hier zien we dus ik Ljouwert. Nou, die valt een gat. Ik heel erg achter Grauw. Daar doekt ik weer in en dan lang waar. Oei, oei, Waren oei. we toch dat hij zo goed starten weer. Maar het gaat al hier goed, al is er hier wel, ligt dat de Zuidwesthoek? Nee, het is de Zuidwesthoek net wat zijn die heel krap op die tonnen aankomt. Daar is van te hopen dat hij even een beetje wind krijgt, want helpt hij de tonnen. Jerveen is er nou omheen. Ja. Wat zijn? Vak al een beetje los. Maar de gong erin houden. Maar de bekende opzitter, dat zullen we nou, het vakje dat kilt. En dan de vak strak aan en dan de giek helemaal uit. Dat het achterskip steeds maar eromheen drift. En zo. Slinger is voor. Die 2 slagen extra bij de wal, die ben voor een heel soort scootjes, ben die, nou ja, fataal. We zitten in het begin, maar die hebben Huzum gaat er nou omheen. heel soort En tijd kosten. Ljouwert Ljouwert als hier naar de laatste en dan de Zuidwesthoeken.
als allerlaatste. En dan hebben we een volgwadder van die eerste tonnenronding. Maar heel verrassend de hele mannen voorop. 1 de hele mannen, 2 de lemmer, 3 drachten, 4 snits, 5 diauwer, 6 akkerum, 7 jennewoud, 8 grauw, 9 jerveen, 10 waadzijn, 11 langwaar, 12 huizen, 13 ljouwert en 14 zuidwesthoek. Nou, dat is die eerste tonnenronde. Maar het vernuivert mij wel een beetje. De grauw en Jereveen toch wat in de achterrijn. Ljouwert in de achterrijn. Nou, het Drachten en de hele mannen farien. Ja, nee, het is heel mooi. Hoe meer wisseling en hoe meer het klassement op zijn kop komt en hoe dichter bij elkaar wat we qua zielen willen, wat de formule wil, de zeilformule, dat willen wij graag zien. En de orenwinnaars, verrassende winnaars, we binnen er net, maar koprinders lekker zou zeggen. En wat ja, duidelijk blikken is, de scootjes die gewoon helemaal bij de onderste tonnen starten is. De vierste van de Katerauer, die hebben de mooiste start gewoon. En dan nou verder wien naar die pointe ta, naar die gate ta. En de keuze maakt je rechts of links. Ja, Pieter Meter die zei in het interview ze krijgt van ja, als het achterin zit dan heeft net zo vol op te kiezen. Dan wist min of meer dwongen terug de orenscootjes welke kant er dat uitmast. En als het wat meer vrij zielst, ja, dan kerst echt heel bewust kiezen voor links of voor rechts. Voor stuurboord of voor bakboord. Nou, en daar is nou nieuwsgierig straks, want deze koprenners die ben onderwijs naar de poorten. En ja, daar zullen we zien wat de hele mannen. En als je een beetje zien startlijn kopieert, en dat lijkt het erop, want de fok gaat al naar bakboord daar, dan gaat hij straks stuurboord om die tonnen heen. Ja, we zullen hem al Ja. opsturen. Ja. En die kiest dus duidelijk voor die slag. En dan zullen we zien wat de oren, hoeveel onval erin zit en hoeveel er mogelijk is om die orentonnen, wat de Grevik gewoon zei, die orentonnen pakken. En de voorgaande dagen zeilde oudskipper Alco Rijenga mooi op het scootje van Lodewijk Meter, de hele mannen. Maar doe ik juist met Alco praten en hem vragen van gist nou alle wedstrijden mooi. Toen zei hij nee, morgen ben ik er net bij. Dus als dat in die is, dat hebben we nog net echt zo in. Maar dan is hij er, krijgt je het net bij. Nou, dat zo lekker gaat. En de manier waarop dat Alco Rijenga aan boord komt is ik wel weer bijzonder te nemen. Want het wie op een lotting in Grauw dat zij even praten. De Alco wie er gewoon als ze belangstelde. En hij praatte even met Lodewijk Meter. Nou, heeft wat het wel vreeg Lodewijk. Nee, ik heb wat vrije dagen. En ik mag nog wel zo nou en dan een werkje, maar nee. Nou, dan kan ze alleen bij ons aan boord komen. Zo professioneel is het hier. En zij is gaan. Ondertussen zeggen we dat ik de lemmer dezelfde kaarmaker had als de hele mannen. Dus liep het toch echt duidelijk wel dat die tonnen variël had. En dat zullen we echt het jaren vinden aan. En ik drachten dus, nou zou ik zeggen, wedstrijdleider School die tonnen even aan de andere kant wat heger op. Dat qua afstand wat dichter op die baan is. Dat ik de mogelijkheid is om daar om te vallen vanuit die positie. Want anders dan... Ja, dan is er geen hek meer, geen gate meer. Nee, dan is het achter coronazielen. Dan zit die spanning er in elk geval net in. Maar ik ga ervan uit dat Harry Amsterdam dat ik wel doch. Dat is Sam Betoefde zieler. Die heeft zelfs zo'n soort wedstrijden zielt. Ik een heel soort wedstrijden won. En die zal voor de hele mannen wel heel soort achterom zijn wezen. Want Lemmer hier het ongeval op de hele mannen. Het Lemster scootje, heel snel scootje, ken ik vooral heel heeg onder wien. Nou, dan kiezen ze alle keer voor die ton. Lemmer gaat terug de wien. Die is, En wat nou- jij die zet hem wat minder vier terug dan de hele mannen. Maar de hele mannen die gaat nou mooi. Ja, die zal gelijk de boppen lezen blijven.
Hier is, Ja, Akrum is de enige die het van die oren tonnen kiest op nota. Die zal wel denken van ja, ik ken er wel achterom zien blijven, maar dat helpt net een heel soort uit. Let mij eens wat beziekje. En ja, dat tekent Pieter Meterik. Dat is echt een onvaller. Lemmer het de onval wel inzetten, dat is juist ik. De Jouwer. In de middenmoot. Ja, vierde plakje. Bob in de middenmoot. Vijfde plakje ongeveer. Ja, nou wat, komt hij er nog wat goed uit. Hield iets voor Heerenveen, want dit is net vierde. Ja, nou wat, luidt maar gelijk aantal punten op kop in de competitie met Grauw. Als je dat snits ik weer mooi varin zit. Die had toch een paar plakjes inhellen in het vaderwinsterrek. Want die lijkt nou treden. Snits treden, Drachten vierde. De Jouwer vijfde, Jennewoud zes. Dan denk ik haast Akrum. Maar die had die oren tonnen pakt, dus dat is een beetje lastig te zeggen. Maar Ja, het komt ik een mooie wien nou. Ja, dat zien nou ik wat meer rimpeling, dat wie ik verzijn. Dat er wien ietsje onhellig zal en dat zien we nou duidelijk ik. De pijlers die zitten al wat dichter bij het water als niet correct. Hier onboord van het Lemster scootje, dat nog hield hij wel op het tweede plak leidt, maar ben je net tevreden met wezen Sil, waar wel, maar hij wil nog hier naar voren. en dat is mogelijk mooi een schip. Ja, Sjug eens even hoe mooi er communiceerd wordt. Tik jongen, ieder vlaagje wordt het tuur weer onpast. Maar ja, de hele man had hier ik een hele mooie vlaag. Die lag al wat skever dan de Lemsters. Het zwart Safir omheen van het water dat je krijgt nog een beetje als contragewicht. Werkt het dat net helemaal omheen lutsen en daarmee haast het schip ja, zo vlak mogelijk op het water. Een lichte helling is mooi, krijg zoals nou bij de Grauwsters. Verder was net, maar helemaal plat ik net. Dat remt. Grauw, Grauw, het bakboord. die had Jennewoud te pakken. Ja, die ken van Jennewoud wel. Noemen ze 1 en 2 in het klassement. Ja. Grauw gaat hier Jennewoud voorbij. Dat. En Maar daar nog zo'n street. daar is Ja. inderdaad Ja, al, ja. het had maar één kruisrakje dwarren. Daar binnen Lemsters al voorbij de hele man. Ja, het is een duidelijke verschil in snelheid in het skip. In het skip. Ja. En, dus op nummer 1 noteren we nou De Lemmer. de Lemmer, Jasper Visser. Hij mat nog om de bobste tonnen heen even zelfs. Nou, hier wil we even zien, want hier is, je bent Akkermes. Nou, die hebben een oorslagje keersen. De orentonnen van... Zien hoe dat uitpakt. Nou. Ze zitten nog altijd achter Jennewoud en Grauw, maar ik denk net dat ze er wat op verlen. Lemster zetten die slag heel vier terug. Want de tonnen laat je nog Nog links van deze tonnen. En ja, je mag het toch nog een keer trodden wien. Dus dan zou ik zeggen van... Maak je hem even wat jeder hoe stuurboord. Want... Hast dan nog even een draai in de wien. Dan kun je er nog van profiteren. En dan komt hele wien op die tonnen aan. Maar wat moet ik hun uitlezen als op een eerste plak lees?
En links in beeld is de tonnenwedstrijd nou aan zijn eerst nog in de Ja, mot. nee, is dit duidelijk ietsje minder wien. Ja. Dat is toch wel een verschil. Dus je een snits op het derde plakje daarachter. Als je een wal aan hast. En kan die Safir trots zetten dat hij straks oerbak wordt. Want dat is een heel kwart slagje. Die wil helemaal in die wal aankroepen. Want anders dan... En dan in één keer die tonnen. Ja, want anders Ja. kan ze hem haast net in één keer helling. Dat zit het slagje. Zie maar, links helemaal, zie je die wal aan. Ja, slag het dat? Zo. Ik weet het nog net. Nee, dat maar is, het is het is een een gewaagde slag. Het is, ik maar krijg wat die wien net doet. Het is zit wel wat meer onder een heger wal. Draait die wien altijd wat meer. Nee. Zoals het nou lijkt, dan... ja, de heel... De hele man is ik betiet door de wingong. En die is er weer bij. En daar trok Matte Lemmer, trok de wien. Misschien hier ze leven nog even een iets handje verder zullen wonen. Je het alleen maar reglementair. Dit komt goed. En Snits rijdt hem nou ik. Het helemaal goed uitrekenen. Op een centimeter. Het is dan maar krijgt. Helpt die wien even aan of komt ze er helemaal verbeerd te lezen? Dit- Lemmer als eerste. Eromheen. Maar vlak daarachter de hele mannen. En derde, ik werd heel dicht achter Snits. Snits had een heel lang bijhellen. Ja, en dan gong de Lemsters toch redelijk rond voor de hele mannendel. Maar de hele mannen kroep er toch brutaal wel weer achter. Ja, mooi hè, mooi. Hier zien we de Snitsers ik al. Ja, we hebben echt weer een kopgroepje vertrouwen scootjes. Dat hebben we van de week als jedders, jongen. Ja, dat zien we wel eens vaker. Hier Snits. Dan rent de adviseur even niet voor. Om ik even te zien waar de wien zit, waar de tonnen zit. Dus Jappie meter rond Helmhout. Hier Justus zien Hoyt, Douwvisser. Hier we nog in de podcast. Die vertelde ik dat er best wel gespannen is. En dat er van het wetter, want hij laat je natuurlijk maar aan boord. Maar dat er dan oer het wetter sjocht en naar de wedstrijd sjocht. Maar dat het dan wat verder voort is, dan draaft er naar binnen. En dan pakt hij de televisie erbij. Hij maakt er heel wat meters op zijn dijshaier. Grauw en Jennewoord, oer stuurboord. En daar komt in een oer bakboord om, dat zal drachten wezen. Ken ze daar verdel. Ze matten door de wien. En er wordt al opstuurd. Is daar rond te genaag. Ja, ze zijn op die door de wien. En dan dendert drachten hoe jij naar wat heen. En grauw. Dit, ja. Nee. Nee, grauw light stuurboord, dit ken het. Dit ken het. Nee. Een fout van Grauw. Ja, en er is... Ja, daar moet drachten... ja, die daarom mag gaat nooit hij- achter de jouwer. daarom gaat hij door de wien. Die koert Ik denk op- dat hij net hoort scoren. En wat doet Grauw? Grauw zielt nog een eind terug. Een zeldzame fout van Grauw. Wat we Dat zien net zo vaak hebben. Nee, En Jirre, zo straks heel mooi zijn als we dit straks nog even hebben omstaan kennen. Hoe ontstiert die situatie, jongens? de jouwer die gaat nou als vierde om die tonnen. Maar het is heel nieuwsgierig om nog eens eventjes weer om te zien van wat Grauw daar krijgt die. En hoe dat ging. Jenne Woord het nou ik moeite om die tonnen te hellen. En dit is dan de griebers die we bij de eerste tonnen Ja, verseren. een rode vlaggen bij de dragsters zal dat wezen. Ja. En nou ja, En dat gebeurt haast nooit dat het geen Grauw protesteerd wordt. maar ja, als je zo hoe het duidelijk hoe stuurboord daarop aankomen. En je had er zoveel keer van. Ja, het is wel wedstrijdziel. En ik hier zeggen we scootjes deun op elkaar zitten. Jereveen, mooi akkerum. Nou ben ik nieuwsgierig
Grauw denkt dat hij de voordeel kent. Akrum, Huzum. Oh. Wat zit het dicht bij elkaar hier. De situatie niet is correct. Het wie Jenne Woord en Grauw die hoe stuurboord kwam. Drachten op bakboord. Jenne Woord die draait op tijd. Drachten gaat omheeg. Grauw bestiek het er nog verdeel te komen. Ja, en heger. Maar ja, wat op de beelden zeggen. Liek mij het god met grut genoeg. En ja, dat vinden de dragsters ik. Want die hadden er hier de vlagen zetten. Nou ja, we kennen het nog eventjes waarom, Sjen. We hebben de beelden verzels. Dus laten we daar nog even naar Sjen wil, zodat die laatste scootjes om de bopperste tonnen heen gaan. Dan, hier hebben we die situatie. Grauw, Jennewoord en Drachten. Drachten links in beeld zien we nou. Jenne Woord in de midden. Drachten had alle ruimte. Die is op bakboord. We zien Grauw nog een stuurboord lezen. Drachten gaat terug. En die gaat omheeg. En dat mooi omheeg. Jenne Woord is op tijd door de wien. Grauw denkt kniepen. Maar ja, het is gewoon... Ik al rek het de oren net. Je wordt je zo verschrikkelijk hinderd. En volgens mij rijden ze elkaar eventjes. Hier. Hè? Ja. Nou ja, je wordt in ieder geval... Hij kon in elk geval net zijn slag erop zetten zoals hij de baan woer. En ja... Hij live vierde. En hij is nu naar de middenmoot waarom zakken. Dus hij heeft er echt absoluut last van gehad. Je moet je nooit op saffelen, maar zo'n beetje verschil van een oordeel. Dit is precies wat we hebben in de SKS de groene vlaggen, een soort mea culpa vlaggen van dan krijg je 3 strafpunten. 3 strafpunten erbij. Zo van ja, ik ben fout, maar dan kan je dan toch de wedstrijd terugzielen. Nou, we zullen zien. Maar misschien had Douwe Visser ik nog wel een andere mening. Dat ken ik natuurlijk. En dan moet de jury dan lekker goed beslissen. Dat hoe wij gelukkig net het wel. Maar duidelijk is wel dat Lemmer voorop luidt. De hele mannen is tweede. En trede is Snits. Op een 4e plek is de Jouwer, tenminste dat die kamers 4e om die tonnen heen. En nou, toen kregen we die situatie bij Grauw, Jennewoord en Drachten. En daarachter Jereveen, Akrum en Huzum. En hoe zit het dan in de achterrijn? Ja, daar zit Ljouwert. Daar zit Ljouwert, daar zit de Dus Zuidwesthoeken, daar zit Langwaar. Wat zijn? Ze moet nou de meest stabiele schipper had Juwet. Ik wat een mindere dag. Maar we zijn nog lang net uitzield. Akrum zit er links. Ja, daar zit Grauw tussen de Jouwer en Langwaar zit er nog achter. En dit is natuurlijk, want dit weer het peloton wat achter die koprenners ons ziet. Maar trots aan actie. Groene vlaggen bij Grauw. Nou. Ze hebben het, Ilke. De groene vlaggen bij Grauw. En dat betekent dat ze erkennen dat ze verkeerd waren. Ze krijgt in die situatie mooie Drachten. En dat ze 3 strafpunten accepteren. Maar het betekent net dat Drachten het protest inloeken mat. Hè? Nee, dat hoeft net. Het hoeft net. Ze mooi je terugzetten. Ze mooi terugzetten als ze zeggen, ja jongens, wij zijn zo verschrikkelijk hinderd, wij hier zo verschrikkelijk nadeel van, of waarskeer, of wat ook maar. Dan kunnen ze zeggen van, maar het Grauw kan dan nooit bezezen. Nou, wie hin wel voorrang. Ik bedoel, je mooi hast natuurlijk juist zelf, maar het wie ik duidelijk. En dit is gewoon sportief. Ik bedoel, dit is het wedstrijd. En het zou dan ik sportief zijn als Drachten dat Harm Hoekstra nou die vlaggen direct uit hebben. Nee, vind ik net. Nee, vind je als dat zij, net? nee, want Okay. regels met regels op mij. En dan, als hij vindt van, ja jongens, deze keer is groter dan die strafpunten die krijgt die ik gewoon heb. Dan, ik weet al eens net, hij zal hem erin houden, denk ik. Want als hij hem eruit helpt, dan moet Grauw de Green en de direct eruit hellen. En dan is er weer helemaal niks. Net als mij, dat maakt
Ik ben even nice, want ik een groene vlaag heb ik nooit meer werken. Maar ik denk dat hij hem gewoon erin houden moet. En dan... We pakken het handboek er even bij. Dan zullen we even lezen hoe dat krek zit. Dan zal ik eens even mooi in het wetter zien, in het waar. Want we zeggen onkop dan toch de lemmer hier voor die Vaderwiense scootjes. 4 voor de hele mannen. Hij had dan hier zijn nieskrek nog op de kont. Maar hier slaat lemmer een behoorlijk gat. En daar rechts achterin, daar zeggen we de snitsers. Die had voor die slagkeersen helemaal naar de boppenkant van de maar. Bij een groene vlaggen krijgt Trije extra wedstrijdpunten. Ja. Maar wordt het protest terugzet en wordt zijn van ja, door wie is in die fout, in dit geval grauw, dan krijgen ze 14 punten. Er komen dan net nog rust Trije bij. Nee, maar dan weten we nog net dat Drachten de vlagen er het laatste mei erin houden had. Dat denk ik wel. Dat lijkt het mij wel. Snits, helemaal jogs. Kiest duidelijk voor een totale oorslag. En ik zou eens niet correct al terug. Al dat, nou ja, neem het maar even een sodemieter nemen. Herinner deze treien scootjes. Lemmer de hele mannen en de snits is een heel eind uit. Het zou al raar wezen dat je het net de dijwinner uit kon zoeken. Nou, dan best wel heel betierd maar in verzezing. Ja, nou, let mij eens een keer roeg wezen. Maar het is echt een gigantisch gatje. Want je pas de noemers 4 en 5, grauw. Kies nou ik voor die slaag. Is er dus nog wel bij. Dus als hij nog wat inhellen kan, dan kan hij die keer ik nog wat behinden. En om de orentonnen zullen we gerne wat. Mooi in beeld even die groene vlaggen die daar lutsen is. Trots de grauwsters. Ah. Ik ben nog wel wat ontziekje in het handboek. Altijd in die Samat. Nou, ze moeten in ieder geval de groene vlagen eind erin houden. Dat is wel duidelijk. Ja, en dat zeg ik wel van. Akrum. Nou, onder de ton. En dan zullen we toch meer scootjes die stuurbootslag kiezen. Er zit meer variatie in dan in het eerste rak. Ja. Het is net zo dat die rode vlag erin bloemen had. Oké. Dat hoeft niet. En mooi die groene vlaggen, het grauw altijd omdat ze fout zijn. En ze krijgen 3 extra wedstrijdpunten met een maximum van 14. Dus soms 12e worden krijgen ze er 2 extra bij. Nou, dat hebben we dan nou even uitgezocht. Kunnen we dus nou weer op een wedstrijdreactie. Mooi, de koprenner Lemmer voor het dorp Langwaardel, de Tour van Langwaardam. Onderin je Huzum begon de eerste 3 series. Heel best, mooi in ja. de middenmoot. Ja. Nou, de laatste 2 dagen ietsje minder. Maar heel tijd nog prachtig mooi bij de top. De hele mannen. We zegen hem zowel in de valse start als bij de goede start. Echt bewust die positie kiezen er helemaal onderin. Dat vind ik mooi. Dan heb je een plan. Vier je het uit. Ik de 2e keer. En dat pakt er heel mooi uit. Het is keurig om te zien wat Lemmer en Snits doen. Hè? Want die kiezen ik een orenslag. Lemmer kiest dezelfde slag als ze krijgt, volgens mij.
Ja, die is wel eerst om die oren tonnen in de gong en toen Ja. Wolgelied door wind. Dat vind ik toch wel een bijzondere. Waarschijnlijk had ze die. Ik heb het net zien, had net opmerken. Maar het lijkt er toch op dat ze die ene tonnen, de stuurboordtonnen van Bopage en dan de ruchtertonnen, wat omheen lijn had. Wat ik al zei van, nou, dan maken ze de wedstrijd spannender. Anders wordt het zo overduidelijk Ja. welke het hammast. Hier de snitsers. Ja, en Jere. Oeh, de hele mannen. Ja, maar zeker. Maar Snits het bakboord. Snits is de hele mannen voorbij. Ja. Maar, En hoe De- komt het hoe- dan maar de lemmer? Hoe We- komt het maar de lemmer? nou even zien, dat ze gaan door de wind lijkt het wel. Ja. Want dan komen ze straks op bakboord. Ze willen gewoon voorkomen dat ze straks ze hier tros zetten kunnen. En ik denk dat ze dan er toch lemmer voor gaan, die hier toch voor hun deel gaan. En dan hier ze straks de situatie gewoon bakboord, stuurboord. Dus ze kiezen voor safe. Dat weet ik wel een beetje van Jaapie Visser. Ja. Die Nou ja, is het jij is- er van het zeven zielen. Ja, maar 7 en ik verstandig. Ja. En want ik bedoel, je bent machine twaan, ren je goed. Dus dan pak je hem de volgende De volgende route maar. route Ja. wil je sneller varen. Ja. En we kennen zien dat de snekerpan, nou, het vaart blijft vandaag. Ja, juist is zeker. Al zei Jaapie in het interview dat Arjen na de tijd met hem hier wil dat het Jereveen Hudder ging. Ja, toen week zien. Maar ja, die Maar ze zit, zit er ik nou weer heel mooi bij. En de lemmerik. Het mooi dat we direct de camera hebben. en hij prikt hem heger en heger, de snekerpan. En we hebben van Wend binnen het lemste scootje dat is zo verschrikkelijk heeg is, liep het nou toch wel. En ik al denk je dat lemmer nou boven looit en de ideale wien had, maar ik uit het tuig van Snits komt al een beetje een backdraft en een raabut, maar een uitschieten wien hiet het wel wat. Hè? En daar had Lemmer al last van. Die wien die circuleert zat door die zeilen van. Er wordt in feite wat skept. En die smiet het aan de achterkant er weer uit. En nou is het je moet de lemsters draaien voor de hele mannen. Voor de hele mannen. En dan moeten ze de snits maar draaien. Dan mat Lemmer mooi. Het is romte voor de wal in principe en bakboord stuurboord zelfs. En dit had Don Snits had heel goed in. Ze lezen er wel op dezelfde posities. En heel dichtbij en het is ook al hier correct op tijd. Oh, dit is mooi. Maar dit is echt mooi hoe Lodewijk Meter dit doet. Ja, en Heel mooi. en ze weten van elkaar ik in alle rust hoe de zield worden mat. We hier geen geschreeuw, geen geraas. Nee, de hele mannen moest er net vallen. De mast Snits zit wel romte van een ton. Maar de hele mannen die jou gewoon. Ja, wel mooi. Ja, het is een beetje. Het is net Davids en Goliath natuurlijk, want de hele man is ik een snel skip weet ik. Maar ja, in de prestaties van de laatste jaren zit ze toch meestentijds, daar wist er alles van. In het rugterrijtje toch, Geertje. Nou ja, eigenlijk wel. De hele mannen die hadden net een heel soort helle ontnota. En mijn Lodewijk Meter is een keer treden worden. En een keer tweede. En nog een keer treden, maar dat is het dan ik wel. Mijn Lodewijk Meter had nog nooit een dialwinning helle. En in het klassement, ja, ben ze in 1960 tweede worden. Maar dan gaan we heel vier weer om. En in 2018 weer de hele man op een slotwedstrijd eerste. Maar dat weer nog maar Klaas Wester die Ja. komt Helmhout. De wedstrijd. Dat weer die prachtige wedstrijd. Maar dus daarom kunnen we een beetje praten over David en Goliath. Hè? Ja. Dus dat is Ja. mooi, alle respect. Maar ze bieden van hun oor, hè? Want het snits wie is er voorbij. Hier hebben we even een situatie. Grauw. Maar die jouwer. En de jouwer. Hoe stuurboord, grauw, jouweren. Gaat die op tijd. Alles pakt je het een beetje minder uit voor grauw. Dat krijg je dan als je in die middenboord te laten komen. Ja, dat is vol een lastige ziel. Ik kan beter maar wat voor ons zitten.
Ja, de Wout pakt hier dadelijk het vierde plak, lijkt het mij. En de Jouwer zakt dan een plakje naar nummer 5. Jouwer en Grauw. En daarachter hebben we Akrum nog. Ja, de Wout kan hem krek on. Het Mooi kan te zien, krek. ja. Heel mooi. Zwiept er ik omheen. Als Epke Zonderland op een rekstok. En ja, zij doen je goede zaken hè, voor het klassement. Want dit daar Ja, want Grauw zit er 2 plakjes achter. mooi een groene vlaggen. Mooi een green vlag. Ik nog 3 punten erachter. Dan hebben we daar Akrum Akrum. komt als zonde om het tonnen. Die het ik weer wat won. Die, ja, En Huzum doet het toch ik knap, ja? het veen. Laten we het eens hoe het Jereveen hebben. Ja, we net over het veen. Hè? Nee, Het is sorry, Jereveen. nee, ik Ja. corrigeer mezelf. Ja. Jereveen, Hier Wat- hebben we wat de ziel- rode vlaggen. ja, dat moet nog. En dat is bij be- welk bedracht niet. scootje Nou, is dit dit mag nog. Matha's drachten Dracht wel wezen, wezen. maar Maar Jereveen zak het heel de la. Het zelfs Huzum is Jereveen Huzum- voorbij. is Jereveen voorbij. Jereveen jochen. Huzum 8e. Je Dit- bent de Jereveenst. De man van de Gerben van Manen, ja. Dit is, ja, ze bent toch kampioenskandidaat, altijd. En dan wordt het natuurlijk net in een wedstrijd voortgooid, maar als er meerdere scootjes heel dicht bij elkaar zitten, Ja. Ik zit even naar dit beeld te zien, Ilke. Ik weet net zo goed wat ik zie. Wat doet wat zijn? dat weet ik net. Is die in de bootjes rekken? Nou, Dat liep het dan dat dat hij, liep of het dat hij heel het- apart. dat hij het net helle had als ze. Dat hij nog een rondje doet. Ja. Hè? Het is bijzonder. Ja, het Zuidwesthoekje gaat er nou omheen. Daarachter een lang waar. Wat zijn, ziet maar de Zuidwesthoeken hier daar bij is- de kant. Hier is nou En drachten. die- Hij sapvolle lijst hebben ze daarvan Ja, aan. Hè? Ben nou hier naar lijst. Oh, 2 naar lijst. Ja, wat zijn? Nee. Bijzonder. Bij jou het als hier naar lijsten. En daar komt wat zijn nog gewoon. Had hij de tonnen rekken. Zo'n ze het in de tonnen zitten. Nee, ja, dat Maar dan- zit ik maar correct dan- te bedenken. Maar dan gist ik wel heel vier. We hebben rond. Ja. Ja. Maar ja, misschien is daar geen rond te west. Ik denk wel dat ze, want of ze hadden ergens een andere situatie gewoon. Dat gaat net helemaal goed bij wat zijn. En bij waar het ik net helemaal goed gaat, dat is Willem Zwaga Het is hier bij van Ljouwert. Ljouwert. Ja. Ja. Nou, we hebben geen praten met Willem Zwaga van de Moon. Want ja, het valt toch wel op. Vorig hier tweede in het eindklassement. En dit hier wil het gewoon nog net met het Ljouwerter scootje. Na 4 wedstrijden staan ze op een 11e plak. Ze zullen nu dus op het laatste plak in een wedstrijd. En dat is net wat we verwachten hier. En ik net wat Willem zelfs voor eren had. Wel luidt het om, vragen Andor Faber aan Willem Zwaga. Ja, ik denk voornamelijk dat het onszelf luidt. Ja, de mojo is in fut. Ja, ik weet het niet. Ja, en
Is het dan dat de bemanning, dat de noorzen net dezelfde kant op staan? Makken stoten volle flaters? Is het skip? Kist er al een vinger op lezen? Nou, je binnen in de jaren ben je bezig met een proces om een skip ergens te krijgen. En die wordt nou met die nieuwe formule wordt die gewoon terugbrutsen. En daar heb ik in de winter een hele hoop negatieve energie in stekken moeten. En daar wil ik het voor de rest net al te vol over hebben. Maar ja, die neem je wel mooi. En ik dacht dat ik die nog wel even van mijn oudskutje kon voor de bouwvak. Maar dat is me net helemaal lukt in de kop. Ik heb net echt zin in gewoon dit hier. En ja, dat vind ik gewoon kut. En dat merk ik nou bij de bemanning. Hè. Dat speelt het een beetje terug. Dus je maakt je foute keuzes. Je probeert een beetje geforceerd te zien. Ik net goed. Dus we zitten nog net helemaal lekker vrij in de wedstrijd. Dus daar zijn we mee bezig. Ja. Ja, zij is vooral hier is er geen zin in. Hoe is dat nou het kampioenschap begonnen is? Kist hij dan wel weer opladen? Nou, als je winnen gaat dat wat makkelijker natuurlijk. En dat doen we net echt. We zien er wat achterin. We hebben juist een hele mooie start en dan hebben we die eerste routes hebben we wat te volgen. Ja, dan zak je weer achteruit omdat we gewoon net rechtop houden kennen. Nou ja, dan tweede route herpakken we weer, pakken we weer een peer. Maar ja, het is net, plakje zien is net weer weer jaren. No? Dus ja, net tevreden. Nee, dat ben je skipper, dat ben je dan eigenlijk ook een beetje manager. Hè? Ook van de bemanning, van alles eromheen. Hast je een idee hoe het weer een beetje op een rit krijgen kerst? Of is dat heel lastig? Nou, ik heb een beetje het idee dat het momenteel jezelf wat te ingewikkeld maakt. Je soms altijd net helemaal rent, zodat rent, dan moet je het zien simpel houden. En dat is ik. Wij willen te geforceerd dingen bereiken. Dat moeten we net doen. Gewoon het podium maar uit in kop heljen en lekker vrij zien. En, maar ja, het zit het hier niet in het beestje zetten. Dat zet je net even niet in te draaien uit. Dus ja, moeilijk, heel moeilijk. Nou, dat is duidelijke taal. Hij glimt het wel met de moelen, maar zijn eigen staan wat anders. Zijn eigen staan net goed. Het wil gewoon net, punt. En als die een keer in die hoeken zit, dan is het heel dreigig om daaruit te komen. Dat zullen we hier dus ik weer, want ze zullen op het eerste plakje. Nou, laten we naar de Faro aan tag gaan. De Lemmer en de hele mannen en Snits binnen alweer om die onderste tonnen heen. Zullen we ik dat Snits van de orentonnen kiest als de Lemmer. Dus dat wordt weer leuk aansen bij de bopperste tonnen. En de hele mannen heb ik even net in beeld. Ja, die is er natuurlijk nog wel gewoon. Die zit ik gewoon nog bij de eerste treien. Maar welke ton had die keersen het? Dat zie ik net. Hier achterop bij Snits. Ik denk dat En de daar is de hele mannen. situatie mooi wat aan wie dat hij achter Drachtendel moest. En dat hij daarachter geen ruimte meer voor de wal hier om nog op te stekken. Toen winnen de bootjes er al in wezen hier de ruimte voor de wal roppen kennen. Maar hij ziet al hij wiel ont afvallen. Maar Ilke, voordat het verder is, we hebben er ik beeld bij. Mooi. Vanuit de loft, vanuit de drone hebben we er Geweldig. beelden bij. Dus dan kerst bij die beelden kerst even uitlezen wat er correct gebeurt. En dat hebben we hier, denk ik. Of Nee, dit? dat is dit. Dit is nog net wat we. Ja, hier is daar zullen wat zijn, hier, ja, die gaat vallen. Die hier ruimte voor de wal vregen kennen. En die wil nou nog Troddewien. Maar die shirt, oh jongens, ik ken het met Troddewien. Ik kom je rug op die skipjes aan. Dus een hele verstandige beslissing. Want de kerst forceren en tros zetten. En dan sjeest misschien rug uit. En, maar hij besluit, ik je vallen. En nou, en sjug eens even. Hoe dicht hij daar Op die skip. op die skip, die daar, de supporters die daar op die bootjes zitten op de wal. En dit wie een beetje wat ik dacht dat er gebeurde. Er kwam skippen oer bakboord uit de walwaai. Hij lag in stuurboord en gong erachter del. En ja, dat kon net.
Nee, nou, dan weet ik wat er aan de hand. Wie uiteindelijk een hele verstandige beslissing van Klaas van der Meulen. Ons hier het wel eens raar beteren kennen. Dit is de situatie nu. Maar Snits, die het alweer in het kruisrek zit. En dat zit ik Lemmer en de hele mannen. Snits dus hier. Sorry, toch wel dat de wien een beetje meer onhelle is. Dat weer de versissing ik van Jan Jonkman van de morgen. Dat het begint maar in treien, maar er komen een paar knoopjes bij in de rin van de midden. En zijn fjouwen, dan hebben we een fjouwer te pakken. Tocht hij, denkt hij. Een blauwe tonne. Ja. Zullen we hier op een boordje. Een blauwe tonne is een vervangende tonne. Dan betekent toch dat er wat in die wien gebeurt. Dat er wat verhoort. En dan wordt de baan, ja, die moet wat omlijn worden. En als het maar diezelfde ton dorst, dan weten de skippers, als het er vol van tevoren op anticiperen kennen. Ja, jongens, je nou het kruisrak in. Maar de baan is wel verhoren. En dat wordt dan ik altijd wel mooi een signaal onjoen bij de onderste tonnen. Mooi een fluitje zelfs erbij. En maar hij loopt er nog net in, hè? Ze binden mooi aan het slepen. Ja, hij loopt op het boordje. En ze binden mooi aan de gang. Heel nieuwsgierig is dat gewoon echt Snits en de Lemmer totaal over de slag keert. Ja, dat is heel nieuwsgierig om te zien hoe dat Azen uitpakt bij die bopperste tonen. Nu even de middellijn in het beeld sjuggen. Daar is Lemmer. Die had wat langer naar de bakbootswal terug zetten. Komt nou op stuurboord aan. Ja, ik goed zien dat we stuurboord lezen hè, dan luidt het zaal rechts van de mast. Helemaal met wat beliers Jan. Ja. In elk geval op Op de Lemmer. Lemmer. Snits hebben we nog net. Snits is aan de andere kant, dus dat Ja. kun je heel dreig bezien. Dat is echt afwachten hoe dat dadelijk uitpakt bij die tonnen. Het is wel mooi dat er dat doet, want het houdt wel de spanning erin. Ja, ze hebben hier haast de laatste niet straks. Hè. Dus, maar het lijkt toch dat Lemmer die nou daar bij die wal zit. Op bakboord al op die tonnen aan kent. Dat die had in elk geval voorrang. En nou hebben we mooi hoe het skip zien van hoe ze de verdelken. Het komt dichtbij elkaar, maar de Lemmer had voorrang. Ja. Lemmer zit er ik romverdelg in. Dus die maakt het wel een gotje. Maar ken ze dan voor de hele mannendeel? Ik denk dat de hele mannen die had, die maakt, oh ja, nee, daar is de hele man. Ik nou heel tijd, die kende wel heger. Die ken die ton al net aan. Maar de wien is toch wat verhoord. Ik Lemmer die met scrapie om die tonnen te hellen. Maak je het rom voor de Snitse pandel. Ja, dat verschil is groter worden. Dat is heel duidelijk te zien. En Snits is voor de hele mannendel. Dan, En die maakt straks ik nog 2 keer draaien. en De dat hele kost mannen, het dat kost niet. Dus ja, die had toch de slag verlend. Maar deze grote gladiatoren van de Snekerpan en het Lemster scootje. Want dat verschil wordt nou wel heel groot. Dan rennen we misschien een licht beetje op de zaken vooruit. Ben we gek op. Maar Jappie, Jappie zeg ik, Jasper Visser, die had nog net een die-winning helle. Hè? Oh, Vorig jaar net. Nee, dat was zijn vorig eerste jaar nog. hier. Dat was zijn eerste hier. Nou. Het nog net, hij is 2 keer tweede worden, 2 keer derde worden, maar het nog net een die-winning behellen. Dus als het zo bloed, dat zou wel fantastisch wezen voor hem. Een van de jonge skippers in de vloot. Ja, er binnen het Sint-Wurg best wel een soort jonge skippers in de vloot. Maar als ik het hier. En 2 hier en dan een die-winning, dat is natuurlijk wel geweldig. Hier de hele mannen als treden om die tonnen heen. En dat god is grut, Ja. maar de rest. Want Ja. Sjuggens straks binnen de vaste scootjes komen al haast weer in de achterruim van de orenscootjes te lanen. Dan krijg je er les van. Dat ken voor hetzelfde. Dit is een lastig ziel, ja, dat vaderwiense ziel. Het is altijd heel moeilijk om
de druk te houden. Tieter loert erin. Je kan hem ook wat aankruisen, hiet het dan. Dan denk je, we gaan een rechte lijn van de bovenste tonnen naar de onderste tonnen. Want dat is 4 voor de kwartste waai. Maar wat ik wil doen, is gewoon een beetje meer, nou net hele wien, maar ietsje rommere wien. En dan weer een keer giepje. Want dan heb je zowel in een fok als in het grutzuil maximale druk. En maak je meer meters, maar hij je volle mee gong. Ja, en dat zijn de keuzes die is dus makkest. Kies En- ik voor de meters of voor de gong. En ja, daar kun je op trainen. Ja. En dat is tactiek. En ik ondervinding, denk ik. Je wist, ja. En dan is het mooi lietsere boordjes wat makkelijker dan mooi zo'n zwier scootje. Weer een beetje weer een oershopbeeld. Ja. De jouwer. En Ja. Jenne Wout striert om het vierde plakje. Maar de jouwer is Jenne Woord voorbij. Ja. Maar je gelijk draaien, want die wil net in die situatie komen straks. Zoals we niet correct zeggen, maar drachten en grauw. Weer een protest uitroegelen. Maar dat betekent dat de jousters er volop mooi doen om het vierde plakje. Van Jenne Wout natuurlijk als nummer 2 in het klassement. Telt elk plakje. Ja, en het liek ze krijgt op dat ze los wieden. En als het los is, dan kist ik een god slaan. Maar nou met ze weer de street je en dat remt altijd. Ja, want dan kerst net helemaal vrij die slagen kiezen zelfs. Maar we zullen dat de beslissingen in de cruiserakken verschrikkelijk moeilijk is. En iedere keer weer alles uitpakt. En dat betekent dan toch ik dat er een goede baan in leidt. Ja, zeker. De jouwer gaat binnenst om die tonnen heen. En Jenne Wout boetenst. Dus dan schreeuwen we de jouwer op als nummer 4 en Jenne Wout als nummer 5. En dan ben de eerste 5 1 de lemmer, 2 snits, 3 de hele mannen, 4 de jouwer en 5 Jenne Wout. En dan daarachterom, en dat zit er ook alweer heel dicht op. Je het grauw dan nou als 6e om het tonnen. Wol maar die groene vlaggen dus. En dat betekent dat grauw 3 wedstrijdpunten erbij krijgt. Omdat ze een flater maken hebben. Heerenveen hier om het tonnen, Huzum. Heerenveen is Huzum voorbij. Ja. Akrum hier dan achter. Maar hier is de street. Je bent een heel soort, je bent heel tijd lietse wisselingen. Vaak is maar 1 plakje. En Wiels, deze skippen om de bovenste tonnen binnen. Het lemmer alweer mooi aan voort. Andries Brouwer, de scootje skipper van de twee gebroeders. Gaan lang waren hier op thuiswetter. Liek een hele mooie start te hebben. Nou, ze begonnen weg, hè? Hier hebben we de rode vlag, dit is Drachten, hè? Ja, dit is Drachten. Die houdt de rode vlaggen er ontnota in. Als ze maar de rode vlag over de finish komen, dan zetten ze het protest terug.
En dan accepteren ze dus die groene vlaggen van Grauw net. Dat weet ik net. Nee, dat is zo. Is dat zo? Dat is zo, ja. Oké. Dat is zo. Dat hebben we even nu zacht. Mooi, mooi. Ja. Dus dan wordt het protest gewoon teruggezet. Nou, ik moet. Dan verroor het er. Dan verhoor het er echt wel wat. En ondertussen, ja. Hè, Maar ja, als no just, Drachten zit nu in de achterrijn. En dit gebeurde al een keer in de voorrijn. Dus ze hebben er echt een heel soort nadeel van aan. En ik weet net hoe vol het Hattem Hoekstra is. Daar ken ik hem net goed genoeg voor. Maar nou ja, hij zou de verkeerde kennen om het protest gewoon terug te zetten. Hij gaat nou om die tonnen heen. Achter lang waar. Ja, het is zelfs nou laatste. Hey. Wat zijn is jou het voorbij, lijkt het. Dus jou het nog wel binnenste skip. Dus misschien valt het nog daar voor de Ljouters. Maar het is wel duidelijk dat ze het slag het net om naar voren te gaan. Het is mooi dat ze de gate, ja, de platen, hè, mooi Fries, sneller maken. Dus het is net een heel lijn, dat is die ene kant naar de andere kant de mast. En dat, Ja, en Jereveen, je krijgt ietsje jeder om die tonnen heen als de hele mannen. snits. Snits, sorry, Ja. ik zeg het fout. Ja. Ja. Maar Maar dat zit dus nog heel dichtbij elkaar. en dat kent er in het ren van de wedstrijd ken dat ik even wat sneller. Want ja, dan leidt het al wat uit elkaar. Ik denk van uit, het ligt er nou haast net op. Maar dan is de kar van welke tonnen te nemen wordt minder wichtig. En ja, je kan onder de wedstrijd ik even in het bubbelbad gaan, Geertje. En de barbecue, jongen. Ja, dit net. Ik hoop van ze dat het warm wetter is. Nou, het liep me zuur wat te warm als ik die in een man in het Oh, zwarte ja, shirt zie. Zijn Jerms ben al wat onbrand. Nou, heerlijk. Ja. Dat koe haast de sauna van Willem Zwager wezen. Die hier, Nee, die is op een jouwer, hè? Oh, is die Ja. op? Ja. Ja. Maar we gaan in de wedstrijd, want er is serieuze zaken. De blauwe boei nog heel tijd op het boordje. Die leidt er dus nog net in. Sure, mooi de communicatie, zei ik al hier. Vanuit het startskip regisseert. Iedereen contact met elkaar. En dat is haast het 15e wedstrijdscootje. Want dat is gewoon een bemanning, zo'n wedstrijdcomité. Mooi, dat moet ik op elkaar al gestemd wezen. Ben ik de hele tijd ontzettend over het wetter van wat verhoren het er onder wie. Dat moet de skippers doen, maar dat moet het comité ik doen. Zie je ze dan niet vaak maar zo'n stokje mooi een touwtje erom? Ja, En dan, die had ze op een startlijn ik mooi een treienhoekje. En dan kan ze precies zien van, ja, Leidt het er looit heeks, er nog op. heeks op. Ja. Hier hebben we het peloton, onvierd terug Jennewoords. Op een vierde plak. Want de voorste trein ben heel veel voort, maar hier is een de jouwer weer steeds verder, dus dan Ja. zou je wat de jouwer voorbij wezen. Ze bent wisselen en ze leidde er eerst wel voor. Toen ging de jouwer daar het slagje eromheen, maar zij ben in de verre wien. En dan wordt de jouwer ik al Dutsen terug grauw. Jennewoord kiest de bopperste positie. In dit geval denk ik heel wichtig. Sluit het gat. De jouwer had geen keuze. Die mat naar die oren tonnen daar, want daar zit grauw. Grauw rent ik weer uit. Ik kom plakje weer wat niet varen. Hier zien we duidelijk dat de jouwer, ja, die wordt gewoon gedwongen om die oren ton. Die giep je nou ik. Grauw gekrekt dat hij het boord aan boord met die jouwer, want als je er net tussen zit, dan moet je
ik net om die rond te vregen. Ja, en daar zit er nog een tussen. En dat is Akrum. En Matt de Jouwer die ik nog rond te Jan. Ja, want ja, die Matt is rond te Jan. En hier is, gaat het goed, gaat het goed? Nee, dat gaat... Nee, dat gaat net goed. Nee, en daar een tuut van Pieter op het scootje van de Jouwer. En dan is de situatie heel lastig, want dan maak je horen achtersteven van het skipje aan bij het ingaan van de treien. Scheepslengten bij de ronding van het touw, van die tonnen. En ja, dat liep er toch op dat Akrum gewoon daar rocht van waai hier. En nou zullen we even zien wat je voor consequenties uit volgen. Wordt de vlagen, ja dat mat zullen we wel, want ik bedoel, die hebben elkaar heel goed rekken. En Akrum select van de Jouwsters aanvallen, dat is op deze manier net. Of vindt de Jouwer dat hij... Ik denk dat er een rare vlag in het land komt. Heel rustig. Herinneren, het wordt ik onroepen eigenlijk altijd. Dat jet ik. En het wordt tomber, het mag duidelijk wezen dat hij het doet. Hè? Maar duidelijk omgaan van ik knoop er nou een rare vlag in. Ja, dat doet er hier. Ja. Ze hebben het jongen ik bij de Jouwer. Dus Akrum het een protest. Drachten een protest en Akrum een protest. En dat is dan wat het gevaar dat die platte wat smeller wordt. De Jouwerkoer net een kant, of die koer wel een kant uit, maar die waren dwongen terug om die oren bakboordtonnen van de platte te nemen. Ja, en als je dan draait en je leest heel mooi het skip, dan, ja, dan zit eens van de oude boppentonnen Akrum al boord aan boord. En Zullen we even zien hoe dat weer? Ja. Dat praat nog makkelijker, want oors dan moet je het je weer voorstellen en we hebben gewoon de beelden. Dus laten we hier nog even zien. Ja, en als je ze binnen, het gaat eens al wat jij erin bij de trein scheepslengtes, maar ja, hier is duidelijk dat ze zitten aan de binnenkant van het schip. En de vraag gaat om het trein scheepslengtes voor die tonnen, bis ze dan boord aan boord. En ja, dat is moeilijk te beoordelen. Maar dat mooi is in de Zuurikamer. Precies. Want Akrum, ja, die had er net echt nadeel van Holland. Kwam wel goed om die tonnen heen. Maar die rent weer hut. Die had ik grauw weer in het vizier. Maar de koprenners hier en de hele mannen die is natuurlijk wel al een tijdje achter de snitserpan. Maar snekerpan moet je zeggen, want die snekers die hadden natuurlijk hun eigen taal weer. En achter de snekerpan. En maar die houdt staan. Die houdt goed staan. Die verliest net meer. Jasper Visser. Nou om de bobste tonnen. En dan hebben we het over de Lemsters. Het gaat wel goed, zeggen ze op een lemmer. Nou, dat is hier wat je. En dan mooi weer even die onderliek strekken. Die wordt mooi dat lierke, dat slagje erbij. De trim van het grutzeil wordt er mooi bepaald. Ik denk dat alles dan een beetje de hele tijd hetzelfde is. Hij bouwt hem nou net helemaal gigantisch uit. De Jouwer had ik een rare vlaggen. Of zeg ik dat nog helemaal? Dat zoek hè. Misschien als de Jouwer zei van ja jongens, mijn luisteren je bieden Ja, de Jouwer had ik een rare vlaggen. Nou, we kennen dat ik nog zien met voor de tonnenronding. Dus dan kunnen we zien dat die trein scheepslengten wolf net behellen is. Laten we dat toch maar even dwan, want het is toch wel nieuwsgierig. Het gaat je natuurlijk wel om de Jouwer en Akrum. Ja. En Akrum staat voor in het klassement. Als nou een lijn over het helm houdt van de Jouwer loekst, ja, dan zit Akrum er gewoon tussen. En als al van de bopperste tonnen. Het raar is, als je rjocht op die tonnen aankomst, maar totdat die skip dwars is, verhoort die lijn ik helemaal over die achterskip heen. Die draait helemaal mooi. Ja, het is wat technisch, het heeft er een animatie bij. Maar ken ik misschien nog eens mooitje. Maar daar toch creëert een positie dat die oor al heel lang boord aan boord is. Ja. Ja, en dan
de moet de jury maar bepalen. En Ja. mooi beelden en mooi track en trace. Ik weet ik eens net wat ze al hier hebben broeken mooi. Beelden weet ik wel. Ja, beelden maar zijn broeken en trek en trace maar zijn broeken. Ja. En het gaat natuurlijk ook om van hoe zet je dat op papier. Dat is ook weer belangrijk. En dat kende Ian en ik beter als de oor. Nou ja, dat wordt in de protestkamer denk ik nog wel uitvochten. Of ze moeten hem erbij de uithellen. Maar nog even concluderend, Ilke doodtingst dat Akrum gelijk het. Dat hij binnen die traaien skipslengte ziet. Ze vier ik Sjenkoe van het moment dat wij de beelden hier kan ik net bepalen dat het precies die drie scheepslengtes is. Maar totdat de Akrum hem steeds maar dwars zetten, is het vrij snel dat er dat Akrum er tussen mocht. Verderop in de wedstrijd zullen we Akrum dus al kruisen en Heerenveen nog heel tijd, die maakt nog heel tijd om die onderste tonnen heen. Akrum is hier, die zullen als in het zwithokje matten. Nog weinig skiën aan het schip. Wie meer een ketser dan een botsing. Ja, gelukkig al. Ja. En de derde jouwer, de oren, kunnen er dan als koetsjes van profiteren. Nou, ik moet zeggen, de jouwer had een hele mooie slag maken. Want Jenne Wout verliest je weer. Ja. Die zit zowel tussen de jouwer als Akrum in. En shirt, denk ik, 2 koetsjes straks aanst aan hem voorbij gaan. Akrum, Jenne Wout nog wel heger. Akrum mooi straks komt uit de wal, maar ze zijn Safir, dan moet ze wel dichter bij de wal wezen. Was het er een romte om vregen kennen, want als de romte is om achter Jenne Wout dat, nee, dat mooie tijd. Ja, dan is het de jouwer die daar toch een hele mooie slag Hele maakt. mooie slag. Maar ja, wel maar die dreiging van het protest. En ken Jenne Wout dan, ja, die draait op tijd. Die mooi Akrum net hinder je. De tuig met vol wezen, dan ben je trolle wien. Grauw. Jenne Wout. Gaat achter alles deel. Scoort hem los. Net mooi onder helle. Beter jij er wat afvallen, maar ja, daar zit ik dan vooral hier oorskoets. Ja, je bleef het toch verschrikkelijk spannend in die middenboord. Maar dat hele lietse kwart slag je bakboord uit de wal hoor. Jelle Wout vijfde, Akrum zesde. Ik denk dat uit de start was nog goed. Nou zien we de hele tijd. Heerenveen die daar, ja. Ken die de voordeel? Ja. Hij doet het. Hij doet het al. gewoon. En dan, Dan draait Heerenveen krijgt Verhuizen. ja, maar dat Het kent. Dit ken. Hij leest op tijd vol. Hoe net van hun lijn te wieken. En daar terug klimt Heerenveen toch ik weer even een aantal plakjes. Nou, we kunnen beter zeggen dat Grauw een paar plakjes uitzakken. Die gaat van 6 naar 8. En Heusem bloedt op het negende plak. Ik zal aanst weer even een staan, Jan, als ze er alle jaar weer omheen naar binnen. Heerenveen en Grauw is zuiver gelijk. Hè? De ene ging wie binnenskip, de andere wie boetenskip. Maar dat scheelde net al te volle. Na Heusem krijgen we de Zuidwesthoeken hier. En als ik dan nog even de animatie erbij pakken kan. Want dan het is altijd die cirkel die is denkbeeldig natuurlijk. En dan
krijg ik een mooie beelden binnen van de trekker. Dan liep het toch dat Jouwer echt wel vrij voor wie op Akkerum. Dus dan maakt me wel een beetje weer nemen. Maar dat is ik gewoon de jury, dus dat is het wel goed. Ja. Maar liep het erop dat de Jouwer toch al in een cirkel wie in die denkbeeldige 3 scheepslengte lijn. En de Jouwer nog erin komen moest. Dus we zullen het zien. Het is onder de jury, onder Ilke Lok en consorten. Ja. Dus al het collega die in de jury zit hier En- bij de SKS. En als ze nou verstandig binnen, ze lezen heel mooi in die wedstrijd. En ze weten het van elkaar, beide krijgt net of krijgt bol. Ze hadden eigenlijk net zo volle mooi verlen, beide. Zetten ze hem net erop. Dan zoek je zanggeval, zei ze. Ik hou er in de regel net zo van, maar je zoekt ze, zet hem net terug. Want je kent er beide keer van haar. Want een Zullen we hier nou wat zijn als halfde? Dan heeft hij het laatste plakje oerjong. Klik het er al op. Want nou gaat lang waarom met tonnen. En daar achterom hebben we dan nog drachten. En dan komt hij uit. Ja, dan is wat zijn die is van het laatste plak al. Dan heb ik de noemers 1 onder mij 14 op papier staan. Eerste de lemmer, 2 snits, 3 de hele mannen, 4 de jouwer, 5 Jennewaard, 6 Akkerum, 7 en 8 Jerveen en Grauw, 9 Huzum, 10 Zuidwesthoeken, 11 Waadzijn, 12 Langwaar, 13 Drachten en 14 Ljouwert. De eerste 5 heb ik even in beeld staan. De tussen staan dus hier bij deze wedstrijd. Maar het is intussen ik haast 20 van 4. Nu hebben we natuurlijk een beetje letter starten. Dus ik denk dat ze nog wel een route doggen. Maar we gaan ik wel richting finish. Ik hoop nog in je route en dan finishen. Correct, omdat er toch wel hield dit nog weer wat wisselingen binnen in dat veld. ja, daar gebeurt van alles, maar ja, Ja, het die is eerste vooral treien net nieuwsgierig. zozeer, maar de rest wel, ja. En daar is ik nieuwsgierig nou, hoe luidt dat nog? Jesje Lemmer, joks onder in beeld. Die moet nou ik al anticiperen op al die scootjes die verder wien de trokken dat veld in komen, want die sluit haast om bij de achterlijn. En Ja, snits erachterom. Kies nou dezelfde slag als de lemmer. En dat hebben we hier een mooi in beeld. Lemmer en snits. Lemmer had de snekerpan nog net afskodden. Ze lezen wel heger. En het is de perfecte plak om te verdedigen. Wat heger en voor. Dus, en je net een soort scootjes daarachter. Dus als ze nog 10 keer trodden wat zeggen we wel eens vaker bij een finale. Dan je ze heel vaak nog trodden winnen. En dat kan alleen maar als nog geen concurrentie achter die hast. Want ja, dan is het spreekwoord maar het been. Waar hij mooi van trok gaat. En daar hebben ze nou helemaal geen les van. Want de eerste treien ben 4-4-4 voort. En ja, daar is het al even opzag. De eerste die-oerwinning zou dit eventueel betjutten voor Jasper Visser. En zijn bemanning, de Verzels. Die weer ontwerken op het dek. Ja, en dan ziet het er heel rustig uit. Oeh, wat zil dat van binnen toch? Het is gewoon concentreren. Jirik, adviseur, Oert-Wettersjen, Hidde, achterom. dat is Hidde Jan Haven. Dat is een betoefd jingling-zieler. Een paar keer Nederlands kampioen. Dus het net de minste onboord. En die zit er dit hier ik voor het eerst op. Vorig jaar had er nog een ooradviseur. Maar na het kampioenschap vorig jaar had er Hidde Jan Haven vregen. En die stiert dus nu achter op het dek. Ja, naast ja. Jasper Visser. En Albert, die Visser, die draaft het niet voor. Want ze komen blijven halen. Dus je we die jachtjes lezen. Ja, en die... Ja, want Albert die houdt het voordek in de En gaten. die maakt hè? daar Ja. in de gaten. Een halfjes en Hansie nog krijgt. En nou omheen. Nog tros zetten. En nou En nou draaien. Ja. Nou, feilloze communicatie. En we hebben al een keer gezien dat het heel belangrijk is om
al die meters te pakken. Want die bakboordstonnen, de eerste heegste tonnen van dit rak, die leidt er best wel gevaarlijk in. Maar ik zei ze nog een extra slagje met het ding. Want Ik zie die tonnen nog net. Nee, Maar die laat je meer stuwen uit, denk ik. Ja, daar lezen ze. Dus ik zei maar er nog een slagje op Helly straks. ja, dat kan ze nou net in één keer onzien. En hier is Snits. Die ligt het er een beetje uit de zakje. De snelheid neemt wat al. Ja, dat is even links. De fok wat kil bij Lemmer. Dat is moeilijk te schermen. Daar hoor ik nog wel eens een aardige winstgifting in zitten. Maar hier had ze de druk alweer te pakken. Het is ook duidelijk dat ze nog wel een slagje maatje hadden. Dat ze nog een keer terug de biem hadden. Dat ze hem net in één keer onkennen. En dan zien we daar in het midden van het beeld en rechts in het beeld zien we de nummers 2 en 3 onkomen. Snits, hier achterop bij de snitsers. En de nummer 3 de hele mannen. Is er nog wat mogelijk hier in die street? Nou, je weet het net, want de omstandigheden veroorzaken had. En je zag we duidelijk dat Lemmer een verdedigende slag doet. Skeen boppen, de snekerpan draait. Dan weet je altijd dat je in harde hand zit. Je maakt je dezelfde slag, dus je krijgt dezelfde winstgiftingen. Je risico. En hield hij het nog heel knap. Ik de hele mannen die er... Ja, deze man net meer voorbij kan. Nee, maar houdt wel staan. Maar houdt zeker staan. Dan ziet het er nu uit dat Snits het lijkt Boppen het. Boppen werd er het. Want de eerste 3 wedstrijden, dat ging net fantastisch. Maar juist dus eerste en nou al vrij... nou ja, stabiel op een tweede plak. Dus dan is die beslissing van dat Snits wel eens mooi van ken om de podiumplakken is toch, komt toch redelijk uit. Albert Visser die het maar bloedwezen. En die rondet nou de bobste tonnen. Dat de hele mannen ik nog een slagje op maatje had of zo die hem in één keer kennen. Ik denk het net. En hier slaat ze toch wel wat een grutter gatje. Hè? Dit Ja. is, het liep er toch op dat de Lemsters onbedriegen. Hier nou hun eerste dagwinning in. Ja, want hier hebben we de snitsers die nou om de tonnen komen. Nou, En dan daarachter de hele mannen. Nou, die is een heel lijn los van de nummer 4, maar die moet nog wel een extra slagmaatje. nou, hoe begonnen we de wedstrijd? Mooi een valse start. Vervolgens een goede start. Een paar scootjes die gewoon helemaal onderin zitten. Waaronder hele mannen en drachten die in je klap omheen, maar in je keer hoe staan. En deze zitten letterlijk Lemmer en Snits bij. Gelijk al een heel groot gat sloegen. De hele mannen kon mooi vloot houden. Drachten kwam Groutje in.
Drachtenlui oer bakboord, Grauw oer stuurboord. Er zit Jenne Waard bij. En dan hebben we het nou al aan het begin van de wedstrijd. En daar voer een protest uit. Grauw erkende zijn fout. Vaart rond maar in groene vlaggen. Verder in de wedstrijd hebben we nog de onvaringen jongen tussen de Jouwer en Akrum. En in de middenmoot alle lietse wisselingen. En zo zien we hier nou maar een heel groot gat van de noemers 1, 2 en 3 tussen de rest van het veld. Nou, al een beetje in het slot van deze wedstrijd op een langwaarde wiel. Maar we hebben nog geen actie op het startskip jongen. Hè? Of op het, dat wordt nou een finishskip vanzelfs. Nee, we hebben dus nog even om over die protesten te praten. Drachten die het protesteert zien Grauw. Grauw het ik zei van wij hebben fout west. Die hebben een groene vlaggen lutsen. Dat betekent dat ze de fout tajouwen en dat ze 3 strafpunten krijgen als Drachten het protest net terugzet. Vat Drachten aansten wol maar die rode vlaggen terug de finish, dan zetten ze het protest terug. En nou ja, dan heeft kans dat Grauw 14 punten krijgt. Omdat ze ik al onjoen hebben van wij zien het een fout. Maar daar mag de jury hem dan dus nog wel oerbogen. En we hebben nog een protestsituatie. En dat is die tussen de Jouwer en Akrum. Die het beide een rode vlaggen hebben. Die dus beide het Sinnelkoor protesteren. Nou ja, het is even de vraag van vader zij aan ze maar die rode vlag in het wand tro de finish. Want ze hebben beide net een heel soort baat bij, denk ik. Maar dat moeten we zien bij de finish. Als die rode vlaggen er nog in zitten. Nou, die finish is er nog net. We zien nog mooi een route. Hier zien we Akrum. Daarachter Jenne Wout. Ja, Akrum doet nog weer even een onvalslagje. En de Jouwer is nog net om die tonnen heen, toch? Ilke, heeft u dat jongen dat de Jouwer al de heegste tonnen had? Nee, het is volgens een mij, Jouwer. Jouwer had nou weer een hele minder slag Ja. maken, lijkt het erop. Het is wel gigantische wisselingen. Ze binden Ja, daar komt de Jouwer nog pas om. heel nieuwsgierig wat voor slagen, soms weer tussenslagen, even verder voort. Ik bedoel, net te vaak Trodewien wie het credo, je wordt, maar ja, Daar is de Jouwer pas. er zitten saffele wieskiftingen in dat het Ja. soms wel leert had. Het is een suggers even oor. Tja, Het is ik net een lietsgatje. Het is een gigantisch gat en het is hier toch echt Pieter Meter van Akrum. En die ik een gat slaat maar Jenne Woord. Maar ja, wel de rode vlaggen die we al nou, wie wij dat Ja. we discussieerd hebben, waar de jury Ja. zich op boegen mij, wel in de nekkenfield Hing het er in elk geval nou nog in? bij hem. En ja, dat grif ik bij Bij de Jouwer. de Jouwer. Ken haast een doos. Nee, hier, dus Akrum mooi naar het vierde plak. Dan docht hij wat hij de hele titel doet in dit kampioenschap naar voren zielen. En dan ben ik benijd. Nou kennen ze straks haast even, ja, het is nog wel een ander man met elkaar praten, maar is er communicatie tussen de skippen van wat doen we? Ja, dat is net met dit scootje weer. Nee, dit is Jenne Wout. Die bakboord voor de Jouwerdel ken, Weer de vlaggen bij de Jouwer zien we nog. maar ken Jenne Wout de tonnen. Die maakt je een hele eind vallen. Nee, die kennen tonnen net maar om. wat doet Jenne Wout? Ja, die kennen tonnen net Nou, om. nee, maar die valt helemaal. Die het helemaal net. Ik denk dat ze nou nog weer een slagje doggen. Trollewien. En Ja. dan is hopelijk dat ze vaart Grauw kennen. Het is wel een hele bijzondere manoeuvre. De Jouwer op het vijfde plak. Het gaat ik net helemaal goed hier bij Jenne Wout, want daar komt straks Grauw ik komen. Ja, Het lijkt het wel dat die Wien helemaal skift. Want sure, ik Grauw, ja, die Wien die draait, die ken die ton ik lang net aan. Die Wien die draait je gigantisch. Komt me niet krijgt er nog nou, omheen kroepen vanuit die walwaai. En vandaar dat Jenne Wout, ik zag voel, die weer net aan het vallen hele Wien, maar gewoon een enorme wienskift. Nou krijgt Grauw hem weer goed. ja, dan just hem opdraaien. Just hem opdraaien. Maar het is ik net een liedsteekje. Het is ik net een liedsteekje. Jongen. Wat een wienskifting. En krijgt op tijd voor de Grauwsters komt hij weer. En ja, Jenne Wout doet het toch goed, hè? Want die houdt dat dan toch gong in het skip.
Ja, En, Jennewald draait nou en als zesde om die tonnen. En vlak daarachter, ze zijn dus wel Ja. heel dichtbij komen, is de Grauw en daarachter het Jerveen. Ja, die profiteert dan weer van die winstgifting. Ja, en we gaan nog geen finish, dus we krijgen nog een volledig cruiserak. Bijzondere omstandigheden hier bij de Bopperste Tonnen. Maar dat maakt het wel leuk, want het is nog lang net bezield. Nee. Zeker net van oude plak noemen Fjouwer. Hier Jerveen. Zo'n Jongsma voorop, Hoyt Jongsma achterop, staan beide op het schip. Draaien brouwers, oh nee, nog meer brouwers erop. Want er is ik een brouwer, zit er ik nog op. Met alle brouwers en jongsmas. Huzem gaat hier als jongen om de tonnen. Ik werd knap. Ik werd knap. Gewoon hield dit staan houden, hè? Ja, nou ja, ik een hele laatste positie gaan slaan. Dus, Op het voordeksje op de Wietse Bandstra. Skipper in de IFKS. ik weet net dat er nou onjouwd geval grote vis die vong had. Want ik weet net wat voor afstand je hier met jou hoor. Tussen de tonnen en het scootje, denk ik. Ja, nou de tijd hij, dat neemt niks meer aan natuurlijk. Langwaar, wat is er met Langwaar? Die komt er hoe stuurboot om en jouwt hij daar rond te. Om wat zijn? Ja, dat is ik al hier weer. Ja, wat zijn dat? Ik geen gong. Het lijkt het al goed te gaan. Maar we kunnen vaststellen dat hij wint. Dus zo nou en dan. Zij komen ik weer volle hegen daarbij. Ja, want Langwaar ken hem nou net aan. Ze dezelfde vlaag als Sjeur, die krijgen ze nou weer. Als Grauw krijgen. En als juist we Zuidwesthoeken kwamen, ja, die had nog 40 volle meters wisseld. Jouwt dat ik nog veroring voorin. Ik bedoel, zulke verrassende winstgiftingen. Het zal Lemmer net ook komen, want die zal gewoon het gat houden. Dezelfde slag hier. Ja, Sjeur en die wien. Langwaar de tonnenheli. De fok keelt al. Ze beziek je nou op de massa van het gong van het schip om die tonnen heen te dreeuwen. Op het goede moment de fok on, helemaal strak. En dan de geek uit, achter. Hij doet al een pikje jaders, jongen. En dan mooie middelpunt verliedende kracht om die. En lukt dat diegene die erachter zit. Nou, in de regel had hij al een heel soort smarrige wien gehad. Nou, Dat is wat zijn. dat is wat zijn. Het dat voor wat zijn, Joet. Ze zitten er nog net in, Ze zitten net zo aan. Zit er wel Als er dit helpt, dicht dan krijgt hij de Linegietsprijs. En het liep er wel op. Want hij krijgt op die druk in die fok. Ja. Keurig. Kost natuurlijk een heel soort snelheid. En daar profiteert Drachten ik weer van. Drachten gaat als tredje om de tonnen heen. Mooi. Nog heel tijd die reële protestvlagen. Het protestje in Grauw in het bakboordswand. En dan hebben we één hand die nog net om die tonnen is. En dat is Ljouwert. En we sjuggen En dit is de strijd voorin. het verdedigende spul van de Lemmer op Snits. Snits beziekt alles, maar Lemmer houdt dezelfde slag. En bleef boppen de snekerpan. En dan maar net hopen dat de wedstrijdleider partijdig is. Want die komt vanzelf uit Snits. Dat hij het zo lang trots ziet lid. Ja. Arie Amsterdam is een wedstrijd puur zang en zal dat nooit doen. Die zal dat net wel. Nee. Maar zal ik tevreden wezen met de prestaties van de snekerpan? Want ik een tweede plakje, het is natuurlijk weer poer best. Maar we zijn nog net op tijd van de wedstrijd. Wisselende omstandigheden. Ljouwert hier als nummer 14 om die tonnen heen. Dit is de voorrein. Mooi Lemmer, mooi Snits. Ja, en dan moet er ik ergens de hele mannen wezen.
die het alweer in het cruiserek zitten. Wil dat de oorenscootjes nog in het Voordewiensterrek zitten? Dat is toch een mooi strietje voor hem. Daar is de hele mannen. Kiest hij dan Kan de die orenslag? Kan die nog profiteren? Ja, Het de zou hele ik wat mannen die wezen. beziekt nog wat. Kiest voor de orenslag. Snits nou Troddewin. Maar dat kotje, dat is net grutje. Ze gaan vlak achter de Lemstersdel. En die ging gelijk weer Troddewin. Mooi om te zien. Helemaal in de verdediging. Dit is het speeltje, hè? Ja. Gelijk de boppen, maar het is echt. Snits komt. En Snits gaat weer Hier omheen. hebben we de Ja. finishvlaggen. En waar is dan de finish? Ja, de finishvlaggen luidt erin. En Snits gaat weer. Snits gaat weer, Troddewin. Wat doet Lemmer? Kiest hij ervoor? Je hebt nou een stuurboot, die weet dat hij straks op bakboord aankomt. Maar kan hij in die slag al? Hij liet hem net verleiden om nog een keer Troddewin te gaan. Hij liet Snits los. Is dat verstandig? Lemmer zet hem Bob terug. in beeld zorgen we de hele man. Luidt volle Heger. Dus ken ik Heger zielen daar onder wien. We hebben een krijtje wat lijst van die achterbluwers. Van Drachten. Maar de finish luidt erin. Er wordt ons altijd in het cruiserek finishen. Maar En dan is die finish luidt boppen in. Als ik het zo goed zie, Bij de bopperste bij de tonnen. bopperste tonnen. oké. Dat is ik het mooist. En dan zien we daar, denk ik bij de, Ja, daar is de boppen in de... bij de- Linksboven zien we het finishskip, het startskip, finishskip. En daar zien we ik een tonnen lezen. En dan is En het dan toch hebben we hier... Lemmer die hele goede papieren had hier. Die kent er heeg, hut. Snits die een 2 keer extra draait had. En natuurlijk, ongevallen. Ik bedoel, je sport zonder ongevallen. Mooier is het net. Je ziet de wien weer een beetje draaien. Ze moeten weer wat deel horen. Wil Snits hem nog heger hakken. Ja, en altijd dan zo van die hele gekke rare wienskiftingen in zit. Maar het is nog een behoorlijk wat. Hele mannen hebben is rechts, maar die hebben we nog net in beeld. Die En daar net meer bij. net meer van profiteren. Die hebben we hier in beeld. En ja, daar heb ik gewoon een spetje voor aannemen. Zo'n mooie wedstrijd zielt. Daar Snits rechts. Links Lemmer. Snits en Hut. Minder wien daar bij de wal bij Lemmer. En Lemmer leidt nou oerbakboord. Kan die de ton aan? Kan die de ton aan? Of maakt hij nog een slagje mooitje? Dat nou liep het. Net. Nog net. Maar ze moet nog op gang komen. Boe, dit is... en niet krek zeggen we dat wat bij Grauwbaden. Dat hun nou ik heel graag gaan willen. Ja, nou komt er wat druk op het skip. Nou kennen ze wat heger. Ja, daar had ze hem. Nou kennen het weer wel. We zien je rechts de green stadkorter en daar links boven hun het wordkrap. Maar ze mogen natuurlijk gewoon hem in de wien gooien. Ze kan rond voor Snitsdel. En dat is de denkbeeldige lijn doorheen. Nee, dit komt goed. Ze kunnen hem ik gewoon uit Troddewin gooien. Dat zijn ze dwan. Mooi beeld even van Jasper Visser. Op het achterdek, onder het helmhout. Liek het Ze kalm. beginnen al te klappen, nou al. Ja, daar winnen. De allereerste die-overwinning van Jasper Visser. Geweldig. Heel mooi. Heel mooi. Hebben we het lokweesje. Even een knuffel van Hoyt. Ja. Even een kroepje. Ja, sure. Zij Hoyt. hebben goed afsprutsen. Hoyt neemt het even oer. Hoyt neemt het helmhout even oer. En ik ondertussen oer de streek. Nou, daar is het Snits. schot. Stekenpan en daar is het. Ik net minder juicht. Snits als het ware. Staan die weer dan toch liedje, hè? Tussen de nummers 1 en 2. En dan krijgen we dadelijk de hele mannen die als vierde oer die streek komt.
treden. Het redden, sorry, ja, ik zeg het En fout. dat zal voor hun ik als een eerste plak vieren. de- Op het podium. Ze mooien de vlag in top hiesje. Nou ja, dat... Die beelden, zoveel graag aan straks van hoe die bemanning dat viert. Altijd zo mooi dat je dat net zo vaak mooi maakt. Toeters en fluiten. Nou, alles wordt broekt om de overwinning van de Lemsters te vieren. Maar ik de hele mannen. Lodewijk-meter, mooi height. Jappie aan boord. En zei je van de Mullen op een voorgrond. Ja, dat is zij. Ik jury wel jong. Maar ik zei, geen terug de finish. Nou, en... het schot. En de handen in de lucht. Bij de hele mannen. En dan een heel tijd. Neert. En dan moeten we een skofte op de nummer 4. Maar dat kan dan wel spannend worden. Want dat wisselen hield dit nog. Dus kunnen Akram, de Jouwer en Jennewoord. Misschien Grauw en Jereveen er nog bij. Maar Jasper Visser, die had het Joet won op de Langwaarderwielen. En pakt zijn allereerste dagoverwinning. En verzels wollen wij hem even jaren. Jaren wat hij te zeggen heeft oer deze wedstrijd. Zijn blijdschap even tonen kan. Ik kijk je vandaag. Ja, Arjen de Boer die is al op het schip. Hoe viel dit? Ja, geweldig, geweldig. Super. Ja, echt top. Super stad. Zet op die gang en nou, ik kwam hier maar eerst bij de bovenboeien. Toen we het hier direct een gatje maar zien draaien. Helemaal Snits en wij. Ja, Snits rond goeie, die rond beter dan us. Die rent top. Dat hele seizoen al. En, Ze kamer staan er gewoon een stukje dichterbij, hè? ze rond beter en wij ronden het net super. Net super. Maar dat viel ik in de wedstrijd wel. Maar ja, we zien Sagoe steeds in de druk. En als voorop zit en de vaas de goede kant op. En dat doen we denk ik hartstikke goed. Ja, dan moet je er maar voorbij komen. Ja, en de laatste 2 kruisrakjes wie natuurlijk gewoon verdedigen. Hè? Wat ik vanmorgen ik zei in het interview met een collega. Als het voorop lijst, dan must op een gegeven moment verdedigen. Je. Ja, en dat nou weer het hier tevoren. Gelukkig. Ja, wat zien ze dat een beetje zien hoor te hikken van ik wil toch wel eens een keer die die-overwinning pakken. Absoluut, absoluut. Dus vorig jaar 2 keer 2 en dit hier een keer 3. En ja, maar ja, het is net samenkleren. Hè? Dus hey, dat eind van de wedstrijd de focus houden. Want de shirt al hoe die 10 man er bij ons kwamen. Dat ja, focus in de hele wedstrijd. Ja, nee, want ik heb me intinken, het is wat vervelend, want we hebben het heel door Jereveen, we hebben het door Grauw, we hebben het door Jennewoord. Maar eigenlijk, je hebt het Lemse scootje terecht gewoon bij de favoriet. Nee, mooi zo terug in. Je bent een mooie... nee, prima. Nee, weet ik net. Wij Het is er lekker wat in de leiden. Ja, nee. Hier hebben doe je de lemmer. Precies, nee. Maar wij doen gewoon ons eigen ding. Ik ben nog maar voor 2 skippen natuurlijk. Dus je moet ik net al te heeg in de BMG zitten. Ja. Ik gewoon een hoop Willemeis in de hand hebben. En elke wedstrijd die we mooi varen. En zorgen dat we, ja, dat we de goede dingen bloeien kwam. En dan weten we wel dat we de man heel erg lastig kennen, meidje. Maar ja, als je Jappie die rent hudden, maar hij krijgt wat meer ervaring. Siet zet wat meer ervaring. En Sion is een ervaringssport. Ja, dus ik maar lekker in die underdog-rol. Maar ik weet zeker, voordat hier ben je maar zonder eindigen, dan wordt het absoluut beter dan het vorig jaar. Nou, dat zou mooi wezen, maar... Nee, dat was gewoon een podiumplak. Nou, dat is nog een absolute ambitie. Maar nee, we zullen het daar per dag en we genieten hier eerst eens even van. This is bin. This is bin, ja. Lokweesje. En mooie vrije dag hierna, hè? Dus we kunnen er even van genieten. Dit wordt let? Nou, ik denk dat ik met Tito Bergje, maar die man die zat hier wel even let, maatje. En even chillen. Lokweesje. Ja, dat is altijd het mooiste winst hier op Langwaard. De dag daarna is vrij. Dus dat kerst er eventjes van genieten. Maar neem van mij aan dat ze best wel in die focus blijven. Intussen, tijdens dit interview is er nog finishje. En Gong Akram als 4e oer de finish. En Akram hier net meer een rode vlaggen in het wand. Dus die zie je geen protest in. En hetzelfde geldt voor de Jouwer die als 5e om oer de finish gong. Dus die 2 protesten die binnen eruit. Nou, op een 6e plak Jennewoord. En dan zullen we hier de Grauwsters dit nou dadelijk als zonde oer de finish komen.
En dan Mooi de groene vlaggen. mooi Dat- de groene dat- vlaggen. En dan is het zelfs de vraag, boeten wat de rest van de vloer docht, maar wat het het drachten, het die nog een rere vlaggen. Dat wordt heel nieuwsgierig om daar nooit te zien. Heerenveen en de Zuidwesthoeken die varen nou richting de finish. En Heerenveen zal dan achter Grauw als 8e hoe die finish gaan. Hier binnen de vensters, daar is het Tonsi en daar is het Scott. Nummer 8 voor Heerenveen. Zuidwesthoeken. Is Huzum dan nog voorbij gaan in deze laatste route? Want Huzum leider hier. Oh, daar komt Ja, Huzum komt krek in Huzum nog beeld. gewoon. Maar die zult dat- die wieners, ik zag skiften. De Zuidwesthoek kennen ook gewoon Satro die lijn in de varen. Ze hoeven natuurlijk net op om die tonnen heen. En die stekt hem nou, die had... Dat is de Zuidwesthoeken. Zuidwesthoeken, die had... En dan vlak daarachterom Huzum. Op een ziende plak. En dan moet er nog fjouwer finishen. Dat vonden we even zien. Hier hebben we het scootje van Drachten in beeld. Ik zeg, er wordt een rode vlaggen toont. Ze horen. Of hellen ze hem er nou krek uit? Hij is een knoping volgens mij. Het is moeilijk te zien. Of is het er zien aan? Het is wel mooi om dat even in de gaten te houden. Langwaar gaat nou als halfde over de finishline. Hier hebben we Langwaar. Nee, hij gaat eruit. Hij gaat eruit. Hij gaat eruit. En dan krijgt Grauw 3 punten. En dat binnen strafpunten. En die moest net aanlopen. Dus een jure dag. Dat zijn extra punten. Dus die krijgen de 3 punten bij. Langwaar hebben we opschreven op nummer 11. Ja, nou, dan wordt het nog wel even voordat we de nummer 12 en 13 en 14 krijgen. 12 zal dan Drachten worden. Geen ik even vanuit, want ik zag wat zijn net. Hield die 12 de laai. Nee, die zit helemaal achterin. Mooi Ljouwert. Op een prachtige tredenplak. Weer Joet Lodewijkmeter van de hele mannen. En uw verslagjouwer Arjen de Boer. Die is al bij hem op het skip. Moet nog eventjes wachten, want er moet natuurlijk ik nog gewoon zield worden. En ik zeg de height van Lodewijk, ik op het skip. Dus zo'n ik zei ze kennen. Jappie meter, neem door dat helmhout even door. Jappie het dat ik wel eens vaker dien. Skipper op het Ljouwerterscootje West. De skipper op het Ljouwerterscootje West. En doe het Lodewijk het ik wel eens oernemen matten, omdat Jappie ziek weer. Maar Lodewijk is nou zo'n 2 jaar skipper op een hele maand. Nee, iets langer al, hè. Hier is fjouwer. En dit binnen hekkensluters. De hekkensluters die het oer de finish gaan. Ja, waar worden dan de hekkensluters? Ljouwert in de laatste en Wallet zijn als allerlaatste. En dan trobrekt Klaas van der Meulen toch zien stabiele race. Ja. Om het nota in dit kampioenschap. Ja, en je net zo volle handen omheen op het Ljouwerterscootje. Ik hier het krijgt al even oer Lodewijkmeter. Hij had een podiumplak helle Joet. Hier op een langware wiel. Arjen de Boer, die is bij hem. Ja, hij Tony kent Meter, hele mannen. Kreeg derde plakje. Nou, dat is wel een felicitatie waard, toch? Absoluut, absoluut. Ja, hartstikke mooi zield. We zijn mooi met z'n draaien viert gong. En, Prima start hier, Jim. ja, prachtige start. De eerste start helaas, de eerste start wie ik precies zag. We zijn van we moeten er onderin wijzen en we zijn we doen er nog een keer. En ja, pakt er mooi uit. Ja, hoe is het dan? Dan ben je mooi fort en is het algeheel vals. Ja, dan mag je nog een keer. Ja, nou, dat we juist de regels zijn. Juist er een prachtige start, dan doe je direct net terug. Dus daar hebben we wel een beetje patent op. En dan mag je binnen 4 minuten weer herskijken. Dus we kregen wat meer seconden, we kregen wat meer minuten nadat die rede bal eruit kwam. Ja. Dus dat was mooi. En ik zei, onder het ontje nog een beetje meeslepen. Ik denk, die wordt nog gunstiger. Nou ja, ik denk, dat mag wijzen. Nou ja, dat had ik goed uitgepakt. Dus ja. En de lemmer wie gewoon rapper. Nou ja, het is,
Hij skifte wat en lemmen weer wat hij draait. Dus ja, dan wordt er wat minder. En dan, als er dan er ook ooit, dan gaat er voor me langs. En dan hit er mee. Nou ja, dat is zo. Dat is, ja, dat is nadeel, ja. Ja, dat is het nadeel. Ja, en dan komt Snits, hè, Kim. En we weten al, je Snits. Ja, Snits is de verrassing. Ja, nee, dat weet ik niet. Misschien ben wij wel de verrassing. Ah, je het zeker. Nee, maar het gaat hartstikke goed. Dus ja, we zijn mooi met elkaar aan het klimmen als team. Ah ja, we zijn het kampioen niet hier. Dat komt misschien wel. Nee, precies. Ja, oh, nou ja, dit klinkt wel heel ambitieus in ieder keer, Lodewijk. Ik ben wel een mooi team mee bezig. Dus het is, als je team een beetje bij elkaar houden kan en met elkaar op inspelen, nou, dan gaat het weer hartstikke fantastisch. Dus, nee, dat klopt. En natuurlijk vind ik het ook mooi dat je ambitieus bent. Maar voor het hier ben je toch een stedje in eindigen? ja, maar toen weer het heel los, hè. Het weer nog wat oren dingen aan de kap, hè. Toen kwam met hem overleden en dan weer wat oren familie prikkelen. Dus dan hebben we op een gegeven moment de kop heel ergens oorzetten. En nu is het gewoon elke niet, de kop is er helemaal bij. En je wil gewoon je steert er echt leuk bij nou. Ja, nee, elke dag een mooie wedstrijd zielen en dan zullen we vanzelf worden. Hartstikke wisselend kampioenschap. De toppers die zitten af en toe achterin. En ik weet ook net wat Grauwjoerd weer en Heerenveen weer. Maar die zal ik wel rond saai zitten, denk ik. Want, in elk geval achter de hele mannen. Oh ja, dat is ja. Ja, dat is toch mooi? Ja, prachtig toch? Mooi ja. Ja, ik ben hartstikke blij. Ook wees. Dank u wel. Een hele blijde Lodewijk-meter. Die treden we het mooi de hele mannen en de tussenin hier ziet Snits nog. Jappie Visser, mooi de Snekenpan op een tweede plak en eerste dus Jasper Visser, mooi de lemmer. En daarmee is deze vijfde wedstrijd Aroen. We kennen de die-uitslag. Weer eventjes Jan. Eerste de lemmer, tweede Snits, drie de hele mannen. Fjouwer Akrum. 5 Diauwer, 6 Jennewaard, zo'n grauw, mooi en groene vlaggen. Dat betekent dat ze de 3 extra punten bij krijgen. En dan gaan we naar het tweede rietje. En dan komen we bij de nummer 8 uit. En dat is het Heerenveen. Wacht je nog even op dat de kaart mooi beweegt. Mooi min praten. Op een 8e plak het Heerenveen. Joggende Zuidwesthoeken. Zien Huzum. Alve Langwaar. Tolve Drachten. Tretjen, ja, ik joe het slag het net. Ljouwet, Fietjen, wat zijn. Dat is de uitslag Joet op Langwaar. En dan komen we bij een nieuw klassement. Eerste staat nou Jennewaard. Maar 12,9 punten. Tweede is de Lemmer met 14,9 punten. Derde Grauw met 14,9 punten. Vierde Akrum 15,9 punten. Het zit eigenlijk mooi tegen bij elkaar. Dan 5 het Heerenveen 21 punten. Datzelfde aantal het wat zijn, ook 21 punten. En Sander Snits met 22,9. De tweede helte van de vloot op een 8e plak. De hele mannen. Joet dus heel mooi treden worden. 24 punten. Jochen de Jouwer 24 punten. 10 Huzum 32 punten. Alve Ljouwert 34 punten. Tolve Zuidwesthoeken 36 punten. Tretjen Drachten 44 punten. En Viertjen Langwaar met 40 punten. Nou, dan kunnen we alle statistieken weer invullen. En dan kunnen we op naar de reisdag. Want morgen dan wordt er net zield. Dan is er een reisdag. En nooit ik begrepen dat me goed ik. Want er staat haast geen wind morgen ook. Maar sneeuwen op Iselmar bij Starum zal er vast wel wien staan. Want daar staat altijd wien. We nemen afskiën hier op de televisie. Houd us app en web in de gaten voor alle nightjes die er binnen oer het scootjeszeilen. Joen op de televisie is er nog een keer vetting van de wedstrijd van Joet te zien. En zelfs is er Joen op YouTube en Spotify. Ik ben de podcast. Oh, wat een klapper te zien en te jaren. En Joet is daar de gast, oud-politicus Aant Jelle Soeboer. Morgen, dan hebben we dus net een wedstrijdverslag. Dan is er geen wedstrijd. Er is jongens wel een scootjesjournaal. En in dat scootjesjournaal zeggen we waarom op die eerste weken van dit kampioenschap. En dan praten we ook over de toekomst van de SKS. En dan ben we er zelfs nu weer met het verslag van de wedstrijd op Iselmar bij Starum. Een hele mooie dag nog en graag een oren dag keer.